Goeiejoen, van harte welkom bij de livestream van het Vierlepen. Deze keer de eerste klassewedstrijd in Weensum. De omstandigheden hier in Weensum binnen, benij perfect. Een heerlijk zwoel temperatuurke. De zinnen die verstappen hem een lietsbietje achter de wolken. Er is geen wind. En dus, ik zoek even naar mijn mede-commentator Hendrik Murk-Haastra, de beste analist. En dus zou ik zeggen, wat voor excuses ben er hier om net 4 te springen? Ja, wat zou je eens bedenken? Je zult zeggen de warmte natuurlijk, hè. Daar kun je altijd een beetje achter verschwollen. Maar ik ben volledig maar eens. De zinnen is behoorlijk fuggy. De temperatuur is eigenlijk, ik kwam uit de auto toen weer naar 26 graden. Nou ja, het kan eigenlijk net beter. Er stiet hier hartstikke geen wind. Op een topaccommodatie. Dat het Weensum je natuurlijk al volle vaker shell. En dan word je in alle categorieën hoe griezelijke feel je hebt. Dus ja, wat dat betreft ben alle ingrediënten nog wijze. Vrede komen jongen weer een prachtige wedstrijd van te mooi zien. Dus daar gaan we voor. Ja, nou, wij zijn jeder dit hier al een keer in Weensum West. En toen waren we behoorlijk bedoeld, samen op een waanzinnige jongen. Want toen we daar Isbrand Galema, de man in de Friese leiderstrui bij de topklassers, die zijn beste sprong eerdel zette. 21 meter 53. Daarmee is hij de tweede Fries die 21,5 meter grens slochten had. Voor hem binnen nog Bart Holmholt en Nart Bronsma. En er is één Hollander die dat eerder, maar die is zelfs nog wat verder west. Jacco de Groot uit Kamerik namens de Polstokbond Holland, die leepte al een keer 22 meter 21. En die leepte van een week 21 meter 82. Dus is het eigenlijk alweer ongegang dat de strijd op afstand tussen de Friesen en de Hollanders, ja, die is nou echt los, hè? Ja, absoluut. Ja, nee, we dachten even dat we ze, te pakken hier in Safir nog net, maar dat we in ieder geval goed op koers zitten. En met name Isbrand natuurlijk, die ten hier de vierde sprong naar de orde produceren. Jacco, waarvan je dacht, die moet er nog wat in komen. Maar ja, Jacco is natuurlijk echt zo'n vierliep beest, die verleert het net. En die stiet er nou bij. En uiteindelijk, je moet ik net de betiet in topvorm wezen, hè? Nee. Het is wel nieuwsgierig, want jong is de wedstrijd in Zegveld. Daar leepte hij draaien dat Nederlands record. En daar zijn de omstandigheden echt goed, dus dat zullen we een beetje van jou bijhouden. De eerste sprong van de jongen komt op naam van Jelmer de Jong van Tjom. Die helpt droeg door de kant, maar je hebt nog wat trapoer. Maar de wedstrijd is dus helemaal los. En dat brengt dus bij de Famkes, bij Berber de Vries. Ja, Famke wat volgens mij voor de hier nog een zware blessure hier. Toen hier zijn enkelband squat. Dit hier weer vrolijk begon te liepen. Gewoon trok in je. En als je dan bij de eerste klas lieperij al zitten, dan ben je goed dwaande. Dat kunnen we toch rustig concluderen. En in de oergangsklasse is het wordt Ondaan de Vries van Hudde Griep. Nou, die komt oer de lijn. En die lijn in het samen, die eerste lijn, die leidt hier op 16 meter. De tweede lijn, die leidt volgens mij op 19 meter zelfs. Dus dat is een beetje een indicatie, ook voor u, voor het publiek, om te zien van hoe vier is zijn sprong uiteindelijk. Want er leidt een plaats aan voor u, een heel groot zaanbed. Dan is het wel eens moeilijk om die diepte wat in te schatten. Vandaar dat die lijn toch als een soort hulpmiddel te lezen. Ja, van de Liep is dat natuurlijk fantastisch. Stjerik Just, kijk was door Frederik. Die tweede lijn op 19 meter leidt. Ja, de kerst je bij wijze van spreken 24 meter springen. Dat zal niet gebeuren, maar hoe blikst je in de? Oeh, dat wie een echte originele weigering van ICA Jongsma. Ja. Zo zeggen je ze vroeger vaak. Toen ben de regels ik onscherpen. Dan win gewoon die ran wel 4 of 5 keer weer om. Precies. Ja, dan ben je een keer verder. Dus dat mijn het meer. Maar dit wie even een misleren insprong. Daar in de groep jongens. En dat brengt dus daar bij toch wel een medisch wonder, een beetje, Wisse Broekstra. Want die leert mij een brutsend tegen. Wilst wij nou terugkrijgen van de commentator dat de wedstrijd heel even onder brutsen worden mat? Net omdat het regent of waait of te koud is of wat dan ook. Maar de technische meetapparatuur, de apparatuur die meet wat de correcte afstand is, die hapert even. Digitaal gebeuren al een keer.
Ja, en zonder afstand kunnen wij natuurlijk net werken. Nee. Dus dat moet even hersteld worden. Ja, de eerste kreeg door vroeger. Hè? Vroeger toen weigerde men een soort. En net terug in die regeling komt van dat ze binnen 12 hele minuten sprongmaatje moeten. Ja, vroeger heb ik nog gewoon een meet laten van 2 meter. Hè? En dan kon we aardig mee te voeten. Ja. Hier hebben we net dit soort problemen. Maar ja, de techniek gaat verder. Ik ben het vierlieper en dat is een hele goede zaak. Alleen ja, dan kan de techniek je ook een keer in de steek laten even. En daar wordt nog even mijn mannen mag te werken om dat weer van elkaar te krijgen op het twijfelt. Ja. In beeld zag ik Rutger Piers, maar ik dacht dat hij er goede herinneringen aan deze accommodatie. Wat hij je voor hier net Fries juniorenkampioen Frederik? Nou, volgens mij wie hij verleden jaar al senior. Oh, dan ben ik in de war. Toen liet hij fantastische dingen zien in die finale. Want hij en Freek Kramer, dat waren eigenlijk de jonge jongens die toen het FK Helm, Rutger Piersma, Ja, precies. die leefde toen heel fier in die wedstrijd. Ja, Rutger Piersma die begon dit seizoen ik als topklasser. Maar is na het eerste PD-moment uit de top 8 wij zakken. Hij staat nu op plak 9 of 10. En daarom leeft hij nu in de oergangsklasse. Ja, Ja, jou zeggen het beeld even trillen en uw cameraman die staat hier op een steiger en daar leunt wel eens eentje. Oh ja, dat zie je thuis dan ook. Nou, bij deze, hij is een stukje opschoot. Ja, mooi zien oorhengje, zei de EHBO. Nou, er zit wat ruimte tussen, dus het is wel clear. hij ligt wat zenuwachtig op deze manier. Ja. Maar goed. Nee, maar Frederik had gelijk Rutger Piersma voor de Heracles senior, dus ik wie in de war. Maar Jesper Demmer, die komt toevallig. Ja. Ik van Warkum, dus om op maar weer een beetje rug te praten. En die waard je voor de Heer de juniorenkampioen. Maar goed, En dat weer toen echt spectaculair, want er weer toen nog een sprong die het heel vier Ja. een dik persoonlijk record. Abelux Abelux Stedenhouder. Stedenhouder. En die juicht ik maar dat die de sprong letter eens even waarom zien hier. Die eindigen namelijk op 18 alve. En zeg letter dat de Friese titel weer voor Jesper Demmer met 18 14. En die 3 centimeter hier er wel uitpeuren kan toen. Oké, dus ja, dat ben van die momenten, die viert je nooit weer. Die in die positieve zin. En de orde die denkt, had ik toen even meer eruit hellen hier. Maar ja, dat telt net. Op dit moment dus, bad er even net zo volle. Nee. Er wordt nog steeds jongen, werd het al light. Het wordt natuurlijk uitgebreid van tevoren testen. Het werkt het eigenlijk al, ik altijd wel, maar je wordt even wat minder. Ja, want ik zag de eerste afstand ik wel op het scorebord staan. Nummer 32. Oh, dat ben nog orden, denk ik. Dat ben de eerste afstand, denk ik. Of... Ja, maar er staan oren Ja, startnummers bij, dus dit zijn nog testnummers. Ja. Nee, het had dus eigenlijk van nou het begin al net goed werken. Vandaar dat ik naar de eerste sprong. Ja, dat is inderdaad even onder de bel lopen matten. Goed, ik weet of keer. Het is altijd van de meesten met name die dan straks met 10 wel jeppen moeten. In dit geval Inge Haastra bij de Famkes. ICA Jongsma, die hebben de Bosjoen, dus dat is Wisse Broekstra. Bij de jongens en de Rutger Piersma dus bij de overgangsklasse is natuurlijk wel even vervelend. Je weet nooit precies wanneer moet ik nou. En je bent toch altijd van jezelf wel een beetje dwaande om die sprong zo goed mogelijk voor te bereiden, warm te bloemen. Nou is dat net zo'n probleem, waarom bleef we hier? Dat is weer, dat klopt. Maar om de focus te houden, dat is wel belangrijk. Maar goed, overmacht. Ja, komisch gezicht, want in het zandbed staan dus nog 3 stokken in het zand te wachten tot ze opmetten worden kennen. Ik 3 meters er keurig bij. En pas als die man in actie was binnen, dan pas zullen we verder kennen. Nou, nieuwsgierig is ook wat er in Kamp Holland gebeurt in Zegveld. Op de skansen daar is Trajelien het Nederlands recorddeel zet toch Jacco de Groot van 22 meter 21. Ja, het is alweer Trajelien, maar ik zei al, Jacco de Groot die is een beetje stroef van het seizoen begonnen. Maar zijn laatste wedstrijd die weer formidabel, maar als uitzitter die 21-82.
En Zegveld, ja, dat is een skans werd in potentie die 22 meter onvallen worden kennen zoeken. Nou, dat is nieuwsgierig. Ja, dat is ook een afstand waar een tal Friesen hun zinnen op zet had. Want wat we het houden, Bart Helmholt, Isbrand Galema, Arne Galema, neem het maar op. Die had alle direct zoiets van, goh, als het dan een keer wijzen zal, dan moest het ook dit hier gebeuren. Ja. Maar dat is nee. Het is een bloedijn, absoluut. Hij werd natuurlijk jongen maar die fantastische sprong van Isbrand Galema hier. De vorige wedstrijd in Weensum op 29 juli. Toen kwam hij tot 21,53. Ja, dan moet er haast een hele meter bij voor alleen nog 122 meter. Ja. Maar dat Nederlandse record is 22 meter 21. Dan komt er nog 70 centimeter bij zijn beetje. Ja, dat is... Dan moet alles goed gaan. Precies. En laten we vooropstellen bij die sprong van Isbrand, dat gong al een hele soort goed. Hè? Ja. De haarlijn net op het top, dat weer dan misschien het enige momentje. Dan zou je tekkender nog wat pakken. Ja. Maar hij ging kessenrucht, op het goede moment eruit, een goede oorsprong. Nou, hij zei zelf, ik had natuurlijk direct naar en even met hem praten. Hij zei, goh, achter Nijbesjoen, hier ik het nog wel iets letter uitkent, iets vlakker. En nou ja, reken je door de strof van die hichten en voor, dan haast ik wel gauw 20, 30 centimeter weer te pakken. Maar de gang die het zeker weten. Ja. Want we hadden heel dit wel op het Nederlandse record. Laten we eerst maar eens even zien of dat Friese record eens een keer gevaarlijk wordt. Want dat staat zo'n vliene hier en Jerry Weensum op 21,68 naar Brandsma. Die pakte dat aan toen van zijn oude trainingsmaat Bart Helmholt. Die hier jaren dat Friese record van 21,64 in handen. Dat lepte er trouwens in het Heidenskip. Nou, daar is Bart Helmholt bij Isbrand. En die zegt dat zijn record oerpakt waar terug naar Brandsma. En die daarmee ook heel mooi toen in de allerlaatste sprong de Friese titel arresteerde. Nou, dat weer een fantastische aperitief. Ik had zelden zo'n spannende finale toen, jongen. Nee, en het mooie weer, hè, dat Bart weer toen die analyticus, die zit naast die. Hij zei die hele sneun, of die snij weer het, hè, ik uniek. Het mij wel te bewogen om toch weer te liepen. Waarop ik hem ouderwijs door vregen. Ja, en de spelen natuurlijk ik mooi. Dat is dat de Friese record op diezelfde snijt een beetje kwijtrekkers. Hij zei, Hendrik, neem voor mij, jongen, dat weer het echt beduidend minder. Natuurlijk prikkelt dat, je wil dat record weer om. Maar dat is weer met name de sfeer, de entourage. En daarbij toch ik wel het gevoel van, ik ken het nog steeds. Hè? De NFM leert dat, ik ken het ouder niet, voor de hier weer. Dus hij heeft toen eigenlijk al een beetje voor hemzelf het besluit nam. Begint nou een keer proberen. Ja. Nou, goed nice van de accommodatie, want de apparatuur docht het weer. En dat betekent dat wij de eerste afstand om jou melden kennen. Berbe de Vries bij de Famkes noteerde Alve 29. Jelmer de Jong bij de jongens noteerde Tolve 88. Wilst IJzer Jan Jongsma, Joost die gang te wetter. En Daan de Vries zette ontnoten de eerste afstand Del van de Jong, 26. En dat brengt us bij Rutger Piersma. De man die het dus in het eerste blok topklasser wie nou in de oerensklasse leeft. Correct liep trouwens als ik achter hem Arne Galema. En wat ken Rutger Piersma? Nou, hij stelt hem heel aardig. De insprong weer absoluut net perfect, maar een heel aardige afstand. Mooi om uit te beginnen. En Inger Haanstra, die liet even bij de Famkes zien waarom het zij die Friese trui om mijn schouders had. Want ik die begeert keurig oer het lijntje. Nou, dan had dit net een protte negatieve consequenties aan het wachtje. Want dit wint wel keurige sprongen. Weet je verder mee kennen. En Wisse Broekstra, dat zou de stal daar een medische wondernaam stoot. Maar een Brutsen teen. Kan hij door de pine hinnen? Nou, in elk geval begeert hij heel aardig. Wist dat ik nog altijd de beste seizoenprestaties in allereerste wedstrijd. Ja. Op 18 juli, smiddags in de tweede klas nog in Burgum, omdat de vorige hier net lept hier, kwam het tot centimeter 74. Nou, en in dit geval leidt die Line voor de juniorenskans daar op 18 meter. Nou, daar is er nog wel een stukje van aan. Nou is die lijn echt wat verschoot, maar dikke centimeter is het vast. Ja, centimeter 18. Dat is voor Wisse Broekstra een keurig begin, maar hij had al zijn. Ik ben dit hier net tevreden met centimeters. Ik ben ook net tevreden met 18 meters. Ik wil dit hier vlammen. Ik wil zien laten wat ik wurg ben. Het is zijn laatste hier bij de jongens. En eigenlijk
viel hij natuurlijk ook wat voor het jongensrecord. En dat lijkt gewoon over de 90 meter heen. Ja, nou ja, die in het ken. Hè. Ik bedoel, maar ja, de situatie zit hier nou is. Maar in Bruts en Teen was het zo, dat maakt het net makkelijker. Bij de Famkes, Manon Koehoorn, Versnits. Op 7. Ja. Naar de orenkant. En die zal straks de stok wat verder zetten, denk ik. Kan ik jou nog melden dat Rutger Piersma de vierste afstand op notadel zetten is krijgt in de oerensklasse. Hij noteert 18 meter. En Inger Haastra kwam dat 13 meter in. Dit is Bouke de Jong. In het eerste blok van de wedstrijden vaak driegend had ik al een finalist west. Is een jongen die dus het wol wat kent, maar hij weigert je wat te vollen. Bij die jongens wisten Steensma won een sprotte wedstrijd al. Maar dat kwam ik wel een lietsbietje omdat toen op Wietse Steensma moet ik zeggen, wisse Broekstra nog altijd bij de tweede klas hebt. Maar goed, die wierde net. Hij won wel die wedstrijden. 4 of 5 in totaal zelfs. Dus dat is heel netjes. En ik hou door de weekend. Ingrid Sjerk, wie hij weer de beste, maar Sontje 38. Ja, en dat is dus ook de reden dat hij, deze Wietse Steensma, net de Frieske trui aan mijn schouders had. Want die is voor degene die het in het klassement het heegst stiert. En dat is gewoon Wisse Broekstra. Zeg met de Famke strakjes de Frieske trui bij Inger Haanstra. Bij de junioren is dat Rutger Haanstra. En bij de topklassers is het Isbrand Galema die zocht dat zijn tweelingbroer Arne nou de polsdel zet. Voor zijn eerste sprong. Ja, die had ik hele goede herinneringen aanwezig. Zeker. De man die het verneemd waard om zijn eerste FK-sprong in 2016. Die sprong die viraalgang die meer dan 100 miljoen keer bezongen is. Ja. Dat weer je. Ja, dat voor elke iedereen die zeggen dat er al helemaal stoer kregen. Hoe is nooit verder werkje. Iris Wiebenga. Die krijgt promoveerd naar de eerste klasse en begint met een keurige droegsprong. Maar zal graag wat verder willen in de volgende ronde. Wat kan Arne Galema? Want die wrakselt nog een beetje met de echte vorm. Die topsprong die er wel in hem had, die is er ontnota nog net uitkwam. En wat zou het lekker wezen om dat hier te doen in Weesum. Ik zeg hem een beetje Frederik als een sleeping giant. Ja. Ik denk echt dat hij 2 keer bij die 18 heel joggetje meter te pakken heeft, dat het hele feest weer begint te rollen. Maar dat moet eerst nog wel even te leger in. Nou, hij gaat in elk geval nog eens een keer rechtdoor. Dat is al een verbetering, maar het gaat te vlug. En dan kan zelfs de snelste mastklimmer van Nederland net in het topje komen. Nee. Maar goed, de koers weer goed en de pols een beetje verder, dan moet dat goed komen. Het begin is er voor Arne Galema. Ja. De vlakke insprong van mijn gevoel. Dit is ook een prachtig jepperke trouwens. De publiekslieveling was wel steeds wat must. Het mansje bij de Clemensje. Prachtige sprong perst hij eruit. Wietse of Germ Terpstra van Tjom. Lidje natuurlijk van deze afdeling in Weesum. Een rasljepperke. Nou maar Fietje hier vertelde ze mij. Ja, dat giet hem helemaal uit in de tackle. We begon dit seizoen met een persoonlijk record van Krek over de 14 meter. Ja. En het zit intussen al op 16 meter 70. Ja, dus al 2 keer verbeteren. En dat brengt dus op de vierde batte bij nog een debutant in eerste klasse. Namelijk Grietje Veldman van Samar. Promoveerde echt naar de eerste klasse. Met coach erop Bart Helmholt. En wat doet Grietje? Nou, die meldt haar direct daar in de top van die Famkesgroep. Want ze zit net heel ver achter het baltje. Er gaat nog onder leiding Inger Haanstra, maar die sprong van 13 meter. Maar daarachter ja, is de strijd los. Ja, met al je 11 meters dat nota. Maar alleen wel keurig naar de andere kant. Dat is ook belangrijk. De eerste sprong even de bal aantaasten. En dan in de tweede en derde sprong probeer hij dat uit te bouwen.
Anne Galema noteerde niet correct centimeter 25. Wil zij als een raket naar de andere kant gaan. Dus ja, reken er maar uit. Als hij 2 seconden erbij krijgt, dat is in zijn geval 2 meter. Ja, zo simpel is Dus het wel. ik ben benieuwd. Daar staat nou klaar Fijke Stellingwerf van Koudem. Maak een applaus, dat is een nijpersoonlijk record voor Grietse Veldman. Wils op de eerste baat de Grietse Veldman heel keurig bij de famkes naar het tweede plak klimt. 12:53 maar een PR. Tja. En wat gebeurt hier? Ja. Dit is volgens oordeelde punt. Ja, zeker die oordeelde punt. En dit is oerde Jontje meter voor Fijke Stellingwerf. Nou. Ja, Dit is hier de eerste tapsprong al. dit is wel om meest beginnen te vieren hebben, hè. Dat heeft een keer op televisie, show. Stel dat ik nou een keer helemaal op in kom. Ik geer rug en het gebeurt dan ik nog in wezen. Jongens. Schitterend die Wietske. Fijke Stellingwerf van Koudem. Het een PR van Jochetje 62, staat er hier. Ja, nou dan. Daar zit er dan net helemaal op dat komen, denk ik. Maar het is een heel eind in de buurt, hè? Heerlijk begin voor Fijke Stellingwerf. Jongetje 55. Nou. Dit is mijn aanstaande eerste sprong van de jong. Nou, dan kunnen we nou wel concluderen dat zelfs al in het eerste blok de wedstrijd behoorlijk iepenbrutsen is. Ja, zeker weten. En dit vrommetje heet Hanneke Westert van Snits. Ik een goeie dame. Ja, Een goed famke die mooi er... balsje. ja. Dit heel heeg stiet ik in het klassement. Heel goed mooi dat. Had Ekkerskopf in de Friese trui liept. Begin dit seizoen. En je houdt nou aan dat dat net samen weer. Want ik denk dat ze correct de leiding oorneemt van Inger Haanstra. Die trekt je 0 in. Ja. Ik zie dat ze hier wedstrijd won, het Frederik, op 22 juli in Drielst. Maar de andere wedstrijden altijd wel goed, ziet ze er goed bij. Dus Nou ja, maar eens even in die schema zien wat ze verleden die op het FK. ja, dat Diezelfde Hanneke Wester, dat had toen tot de eindta de verrassing was bij de Famkes. ja, 14. 99. Dat is nog steeds haar PR. En daarmee had ze heel lang op kop staan, want dat wie ex-equo met de winnares Femke Rispus. En dus weer toen de tweede afstand bepalend. Ja. En daardoor won ze zilver, maar daar hier ze haast goud won. Nou, Absoluut. hier hebben we die man die het verleden hier verraste bij de junioren. De regerend Fries juniorenrecordhouder, kampioen bedoel ik, Jesper Demmer. Ja, Nou als senior. eerste hier is altijd lastig bij de senioren als er vanuit de juniorengroep bij komt. Maar je hebt gezegd, hij houdt keurig partij. Begint mooi in Kreeze, eerste afstand. Ja, hij had op de valreep van zijn juniorencarrière dus toch een hele mooie prijs hellen hier. Heel verrassend. Wil ze nou bij de Famkes jongen een van de kanonnen, Pietrix Westra van Burgum. Die gleed voort eigenlijk een slagje naar onderen en dat kan ze net meer helemaal compenseren, maar ze komt toch nog een heel eind richting die 13 meter. Winnares in Griepsjerk. In de finale weer ze daar 4 bij de eerste. Wils weer jongen naar Chris Geerdink en dat is echt een debutant in de eerste klasse. Die heeft in deze sprong nog wat te huttehoer. Nee, Arend Veenstra mag ik zeggen. Arend Veenstra van Serhuizen. Die maakt het helemaal een sprong, want die is van de jongens B in één keer oer de jongens A heengegaan naar de jongens stapklasse. Arend Veenstra van Serhuizen. En dan kan je wel zeggen dat je wel een soort progressie maken in een per wedstrijd. En we zien dat Hanneke Westert bij de Famkes de leiding oornam het met 13-0 zo'n om 13-0 van Inger Haanstra. Dus die is dan ook de leidster. En dan zeggen we dat Pietrix Westra oprukt naar de tweede positie in de eerste ronde. Maar die 12,90 meter die het zijkrek weer hebt. Dus daar zitten de vrouwen mooi dicht bij elkaar. En dan krijgen we als laatste nog Hilde van der Wij van Sint-Jacobi-parochie. IMC hier in beeld. Is toch een keert zoeken. Ja. Sint-Jacob. Maar dit famke is heel verstandig en die had het op 4 hebben zetten. Dus dat is alleen nog maar prachtig. Want je kan ik net al eerst eens een keersbals jongens slaan. Laten we eerlijk wezen, er is momenteel meer te dwalen met 4 dan met de keertserij. Moment al. Dus
een goede kar van deze Hilde van der Wij. Hier komt alweer Volkert Veldstra. Het de stok, ik op scherp zetten, maar met dat bekeepje mooi. En wie het pak, ziet hem correct niet goed door de punt. En hier komt ze al, Hilde van der Wij. Je komt moeilijk in de stok, skever in, leger in. Ja, dan komt het wel droeg naar de andere kant, maar daar is dan het meerstek maar zijn. Op zich bij de dames, ondanks dat het prachtig waar is voor een fikse deuk. Al je droeg naar de andere kant. Ja. Dus En daar denk ik dat we echt nog een soort verbeteringen te zien krijgen. Grietje Veldman is daar heel goed begonnen in de eerste ronde. Want zij hebt mij 12:53 een nieuw persoonlijk record. ja. Brengt haar als debutante in de eerste klasse voorlopig wel op het 4e plakje. Maar ja, prima. Maar daar zitten vooral bij die kennen wel overal meter verder. Hè? Dat kan wel richting de 15 meter. Dus daar gaan ze nog 2 sprongen van de goede. Ja, maar mooi is de ronde, Frederik. Hè? Om uit te beginnen. Absoluut. In feite hebben we nog net z'n volle wiertsprong. Hè? Nee. Hier bij de jongens en bij de oorlogsklasse nou 2. En daar staat nog op de list Jarno Hoekstra, de man die het echt al aan de wedstrijd in Grimskerk. Weer eens lekker 4 heeg in de 18 meter eindigen. Ja, dus ik zijn jongen die het, nou, die het soms geweldig goed de slof zit te kennen. En ze weten alle keer van, goh, uiteindelijk wil ze graag naar de top 8 van de senioren. Want dan ben je topklosser en ben je wist van een plak op het FK. 1883 weer in die wat Jarno Hoekstra in Grimskerk del zetten. Een keurige sprong. En dan kun je verder mee. De bedoeling is altijd dat ze tegelijk weer beginnen met de tweede ronde. Dat is ik het mooiste. Dan hoor je het een beetje in symmetrisch hebben we zeggen. Vandaar dat we nou even een linnigje zeggen naar Jarno Hoekstra van Drielst. Die keer gewoon komt. Lekker in de stok komt en een hele crazy eerste sprong maakt. Een beetje rap naar de andere kant. Maar ik denk keurig om uit te beginnen. Daar krijg je maar verder. Ja. Eerst door de linie van 16 meter. Maar goed, in joggetje 54 van Fijke Stellingwerf van Koudem, Frederik, die had ik een beetje in de gaten voor de finale plakje, denk ik. Nou, de Bimmeldagen was dat maar minder aan finalist is. Hè? Dus, Zeker. Ja. Keurig de afstand in het publiek. Er zijn verschillende vakken maken. Er zitten nog onder de maximale 250 mensen die hier verschijnen mij. En ja, het is bekend. Families die mij wat dichter bij elkaar zitten. Ben je geen familie van elkaar, nou dan zie ik je even een plakje in het vak. En dan is die spreiding hier met dit aantal prima te doen. De tweede ronde. En daarin staat op de middelste battenkleer Jelmer de Jong van Tjom. En ik bij de Famkes is de eerste kandidaat. Dadelijk Safir. Maar ik denk dat de middelste batte eerst is. Ja, dat wordt eerst Jelmer de Jong. Die ierpende mij 12:88. Staat er voorlopig op de 6e plak bij de jongens. En kan die dat wat verbeteren? Nou, net echt in afstand in elk geval. Jelmer is volgens mij nee, eerste klas, Frederik. Dit hier voor het eerst, dacht ik. Ja, dit hier wel, denk ik. Ja. Dus dan is ik nog een beetje oud haasten. Maar van de toekomst, zullen we maar zeggen. Berber de Vries. Zit nou wat heger. Ja. Noteerde Alwen Johannesondag in die eerste sprong. Ik denk dat daar wat bij komt. Maar nog net genoeg om echt in de buurt van het podium te komen. Het derde plak is op dit stuit der 12:90 van Pietrix Westra. Ja. Ja, en wat kent Daan de Vries bij de oergangsklasse? De oergangsklasse, dat is een mix van senioren en junioren. En Daan de Vries had het nou aardig mooi te pakken. Ja. Die gaat je misschien wel naar zijn beste seizoenprestatie. In elk geval een prima resultaat voor Daan de Vries. Want dit gaat echt wel richting een dikke zandje, denk ik.
Ja, dat was zo er wel eens. Kijk wat Zeist. Santje 25, de tweede positie aan de Galen. Maar Ja, treden is dat. Oh, dat is treden we. Rutger Piersma had nog 8 meter. Ja, die hebben we natuurlijk ik nog. Maar hij verbetert zijn eerste poging gigantisch. Hij is Jan Jongsma verbeterd hemzelf ook, want die gang strakjes helemaal de mist in met zijn oren in en gang toen te wetter. Wat wordt het? Ja, Daan de Vries klimt, want die noteert hier Santje 54 en staat er mij voorlopig op het derde plak en hij wipt aan de Galema een plakje naar achteren. Dat is natuurlijk ook het voordeel van die promotiedegradatie. Nou, dit is een van de favorieten voor de Friese titel bij de Famkes. Inger Haanstra van het Heidenskip. Die leert echt het ene PR naar het oren. En wat ken ze je? Surres. Zet de creas uit, hè. Mooie sprong. Netjes, heel netjes. Roem oer het balsje heen, dus zij neemt voortdaliks de leiding weer oer. Ja, En dat maakt die Famkesklasse dit hier bijzonder boeiend, want het is kop over kop over kop. En het gaat alle kanten uit. Een hele leuke competitie. volledig mee eens. Hè. Ze maken elkaar ik beter. Als er geen concurrentie is, ja, dan denk je met tredje 0 het wel goed zo. Maar dan heeft er al een tredje 0 zo, dus dan moet je weer in actie komen. En ze juist dat vooral als Inger Haastra, Pietrix Westra, Hanneke Westert, Manon Koehoorn, die hellen het beste uit elkaar. En dat is natuurlijk wat de bedoeling is van dit speeltje. En een Manon Koehoorn krijgt 11,58. We weten dat zij ik volle vierder ken. Die moet dan nou de street even volgen. Maar tredje 59 voor Inger Haastra, dat is een hele mooie afstand. En daarmee neemt zij dus op dit stuit de leiding weer door bij de Famkes topklasse. Rutger Piersma. Die krijgt 18 meter. Oeh, gaat er wel jocht. Hij gaat uit koers. Hij zit weer heel driegend in die stok. En dat had er dit seizoen al vaker zien litten. Maar ja, richting het ekbeetspultje. Nou, hij kent dit gevoel meenemen en zijn tweede sprong. Blijft voorlopig tweede met die 18 meter. En fielt dat je meer in zit. Want Ja. Loek, dit is rug terug. Ja. Dan lijst ik over een jongetje meter. Precies. Ja, maar sinds het altijd, hè, de grootste keuze het vierde hebben is rug doorgaan. Ja. Maar technisch ik een mooie sprong hier. Hij is eerste in de stak naar wol, hij probeert er wat uit te helling. Maar dan Koehoorn, wat doet hij? Nee, die gaat toch uit koers. En dan graag attentie voor de middelste batten. Want daar staat de te kloppen man bij de jongens. In zijn laatste hier bij de jongens. Hij wil op jacht naar 4 sprongen. Maar Silder dwaamatten mij een brutsen tegen. Wisse Broekstra. Nou, nee. Had nou te volle wegen. Ja. Dat kende ik dwan natuurlijk. Hè. Het is centimeter rechtje stingen. Dan Bistel weer een heel lang richting Dijsegen joert. Zeerlijk Ja. kunnen wezen. Hij is 2 meter verder dan de nummer 2. Ja, dus dan kerst ik een beetje die richt op record sprongen. En ik weet zo net, wat is die persoonlijke record, vriend? Dus dat het zij de hol of... Een hege 18. Juist. Meende ik. Ik had zo net op Nee, ik meen zelf ik 18 ergens in Ja. de 80 of zo. Ja, Dus ja, dan moet er ik wel risico's genomen worden. En goed, Hij kent het ook, ja? ja, dat zo'n sprong natuurlijk straks een stokje iets dichterbij en het slag het al wel. Dan wie weet wat voor moois dat er nog in zit. Nou, centimeter 70 zeg ik voor Rutger Piersma, de man die tussen Brigon en hier 8 meter steen. Dus daar dan moet je best afstaan. Voor werd natuurlijk een crazy afstand, maar ja, met 4 heb je elke ronde probeer je wat verder te komen en dat is dus correct net slagen. Bouke de Jong, ze krijgt kopje onder, die stiet nou klaar. En die is dan nou natuurlijk, ik beziek je de man van Pargeer om hier een mooie afstanddeel te zetten. Nou, hij is dit seizoen leuk aanwezig. Let geregeld knappe sprongen zijn. En dit ziet er echt goed uit, hè? Zeker, Als je nou zeker. weer wel jocht en hij klimmen, dat kent er wel. Ja! Dit gaat echt richting de jongetje meter. Jongen. Keurige sprong van Bouke de Jong. Die nou mijn stip op 2 komt. Nog wel achter 5 stellingen werf met die jongetje 54. Maar dit is een hele netjes sprong. Ja, dat kan je rustig stellen, Frederik. Een hele netjes sprong. En uiteindelijk gaat het ik best wel makkelijk, hè? Hij gaat mooi rucht, hij gaat mooi kalmoederen punt, maar op het einde moest het dan nog vrij rap en dan komt het toch op dat lintje van jongetje meter. Ja, dan ben je goed bezig.
Ritse Steensma. Wat kent die? Nee, die mat in een ongeval voor zelfs. Ja, Als nummer 2 op een eerbiedige 2 meter. Maar ja, als je weg in maat, dan kan het echt een keer misgaan vanzelf. zeker. 8 meter 86 noteren we voor Bouke de Jong. En dat is een keurig tweede plak voorlopig in de wedstrijd. Ja, Derde landing van Iris Wiebinga. Gang nog wat te vlug hoor. ja, en Arne Galema, die zullen hem toch wel een beetje mengen moeten, vind ik eigenlijk. Toch is die stand verplicht. Hè? We hebben een joggetje 54, we hebben een 8 86 en we hebben een 8 meter precies als top 3 afstand. Nou, Arne zelf ze krijgt dus Santje 24. Toen sprong er, vond ik, te leeg in de stok. Ja. Misschien dat er dan ook de winst te pakken kan, dat er iets meer een focus op die insprong. En dat dan goed gaat, dan kan de sprong een vervolg krijgen. Ja, en hij zal echt wel graag in de rin van dit blok toch nog een stapje zetten willen. Hij zit nu op het 10e plak in het algemeen klassement. Ja, zijn meeste afstand is 16,60. Nou, spring je dus een keer een jontje meter, pak 3 meter erbij. Dan zit je weer top 8. En dat wil je vanzelfs op het FK, hè? Absoluut. Ja, Want voor het FK is er nog 1 promotie-degradatiemoment. Dus hij kan hem nog omheen werken. Zeg zijn broer hier. Skieren en schreeuwen. Maar 21,53. En waar werd inspireert het hem ook om uit de slof te zitten? Hanne Galema. nou. Galema, houd er hem recht. Nou, in elk geval, nee. Hij gaat uit koers. Nou, Ja. daar zit al meer dreiging in. Absoluut. Maar de insprong weer niet goed. En daar begint wel een vierlepsprong mooi. En de stok stond nou uiteindelijk. En daardoor komt die dreiging uiteindelijk nog. Die stok best wel heel goed. Ja. Maar als die insprong net optimaal is, het gaat ik bij die topsprongen om details, dan is het echt heel lastig vierleppen. En gek is, zijn broer is nou in topvorm, die zei ik alles lukt. Terwijl we hier even het sprongje mooi pakken van deze Dekselse Germ Terpstra. Oeh, ja. Ik zit er weer fantastisch uit. Ja. Maar ja, krijgt te volle wegen. Kijk, als je voorganger is, gaat hij nog ik te wetter. Ja, ik net alles kopiëren van de grote man natuurlijk. Had hij de wetter springen, hoe je ook net de wetter te springen. Maar ik ga hier de stok justjes te 4 zetten. Maar ik zou vertellen, Frederik, hè, als nee Isbrand Galema, die is momenteel zo goed in vorm dat eigenlijk haast op de automatische piloot alles lukt. En bij Owen is juist echt, die is aan het struggelen, die is aan het vechten met hemzelf. Die is zo'n piekerie. Ja, nou dat is hoe je wordt, ja. Struggling. Want hij is fit, hij is trained, daar leidt het net om, maar het hekt ergens. Ja. Hij krijgt een puzzelstukje net op goede plak. Nee, En dat de crux zit hem waarschijnlijk in die oergang van de batten naar de Polestar die insprong. Daar gaat iets net zoals hij het wend wie. Nee. Ja, en dan is het een hele toer om 4 te springen. Ja, want als het goed gaat, dan gaat het automatisch. Maar als er nog nooit in moest, dan zou het precies goed. Ik ga door struggelen, maar dat is net goed Fries. Piekerie, dat is het goede woord ervoor. Nou ja, Maar je weet bij hem, als dat kwartje valt, dan is er eigenlijk in ieder keer weer een van de tapfavorieten. absoluut. Dus laten we hopen, want het seizoen is natuurlijk maar kwart, hè. Er zijn net heel volle wedstrijden. Nee. Normaal begin je ergens medium mooi, hè. Ja, dan kan je het. Dus is de eerste weken wel een beetje pielen bloeien. Maar dan moet je direct met je steen. Dat brengt us bij de verrassing ontnota Fijke Stellingwerf, de leider in de wedstrijd met een jongetje 55. En ken die ken nou niks Sjælitten. En op de vierste batten geldt hetzelfde voor Hanneke Westert. Die met haar tredje Nosson daar het tweede plak inneemt bij de Famkes. Wilst we van Arne Galema nog een lichte verbetering noteren kunnen. Hij hier Santje 24 in zijn eerste, Santje 43 in zijn tweede sprong. Wilst er San een uit koersgang. Nou, laten we hopen dat hij zijn tweede sprong rug terug in kan. Want wat zou het mooi wezen als hij
weer eens een keer finalist werden koer en mij de grote jongens om de haardprijs strijden kan. Chris Geerdink van Burgum komt aan deze kant op. Soortman derde tweede ronde te wetter. En ja, Chris Geerdink doet exact hetzelfde. Dat is toch raar. Ik weet niet wat er is, Frederik. Maar Jelmer de Jong die begint in de tweede ronde nog maar een weliswaar matige, maar toch in ieder geval een droefsprong. Tolofsson 60. En daarna gaat alles en iedereen kopje onder. Ja. Ja, maar als de eerste sprong te makkelijk is, dan weten ze van nou, dan mag de pols wat verder. Ja, Maar ja, als dat een beetje te vier is, precies. dan is het weer. Het blauwe puzzels van de Leppers. Ze moeten elke wedstrijd opnieuw uitvinden wat de stokhak kan, hoe is de loop, hoe zijn de omstandigheden. Daar moet je je op aanpassen. Per centimeter vooruit, achteruit, de loop verlengen. Het zijn alle keer puzzelstukjes die klappen moeten. En dat maakt het de sport die er zo makkelijk uitziet, uiteindelijk zo complex. Er staan weer mensen klaar op de verschillende batters. Daar staat bij Bart Helmholt, een van zijn pupillen, Pietrix Westra. Famke wordt een ere wat lien. Nog Nederlands kampioen waard bij de Famkes onder met hier. Nou, dat is een Perelin al, destijds in Griepsjerk. Maar nu is ze meer als een kop grutter en ik een... Oh, je gaat het net lekker maar insprong, ja. Nou. Nee, want je denkt dit is misschien wel voor haar het moment. Hè? Zit John dat Inger het natuurlijk. Hé, we zien wat je We gebeurt. zien wat Jesper Demmer doet. Ja, Jesper Demmer die... Nou, uiteindelijk toch te rap oer. Kwam in zijn eerste sprong tot 1662. En nou, daar zal dit ik weer ergens in de buurt komen. Nee, dat is te vlot. En dat betekent dat Jesper Demmer hem voorlopig nog net mengen kan hier in de top van die oerensklasse. Nee, zit er wel dreigend uit. Maar inderdaad, de afstand die komt er dan net helemaal uit. En dan Pietrix Westra bij de Famkes. Gaan we weer verder met de laatste dame in de tweede ronde. Nummer 104, Hilde van der Wij van Sint-Jacobi-parochie. Maar eerst op de middelste batte Arend Veenstra, debutant in die jongensgroep. De man uit Jeruzalem, die het hier snel heeft dat hij net van niks terug gepromoveerd is in één keer uit de B-groep, tweede klasse, naar de topklasse in de eerste klas. Arend Veenstra noteerde in zijn eerste sprong 14:63 en die is nou roem verder. Jesper Demmer, ja, ik kan het klokje erop gelijk zetten. De eerste sprong 16:62, nou 16:67. Ja, Het zijn leuke sprongjes, alleen nog, ja, van de prijzen doe je het mij. nee, dat moet nog meer gebeuren. Nou, sure zoon, Arend Veenstra op die middelste batten, die liet hier een geweldig nieuw persoonlijk record zien, want hij vleent hier en hij 15:91. En dat is een jongen die wel een stormachtige carrière erom maakt, ja. Ik zei het nog maar eens een keer, hij begon dit seizoen in de jongens B in de tweede klasse. Slaat in één klap de jongens A oer. Ja. Komt in die eerste klasse en stiert nou mijn stip gewoon op de tweede plak. Ja, daar ben ik volledig met eens. Dat is uitermate knap. Dan let je je goed zien. En dit PR, dat zou je er meteen bij. Die 16 meter zit er ik zeker in. Misschien jou nog wel. Nee, Wessa Minne, insprong bij de vrouw. Het is een beetje vreemd. Misschien toch wat, ik weet het net. Het is warm dat de hand wat, ja, weet je, dat er wat zwethand. Ik weet het niet. In combinatie met hars, dan wordt het wat, wat glibberig misschien, maar... Volkert Velstra in die jongensklasse. Nee. Echt ik te vol. Ik een jongen die het in het verleden, zeker als junior, wel heel vier sprong had. Maar nou een beetje ziekert naar de vorm. Ja, we zitten in het eerste blok. Dat wil zeggen dat de Famkes, de jongens en de oersklosters alle keer 3 keer liepen maaien. Daarna komt er 3 nieuwe groepen op de kansen te weten. De vrouwen, de junioren en de topklasse senioren. Ook die liepen 3 keer.
En aan het einde van de rit zorgen we even wat de vierste afstanden noteerd ha. En dan mij je de besten daarvan nog 2 keer beziekje in de uiteindelijke finale om zo de dijtitels te verdienen. Ja, misschien is het leuk om even een tussenstand te gaan bij de topklasse Famkes. Inger Haastra de zonder leiding, tredje 59. Hanneke Westert, tredje 0 zoon op het tweede plakje. En Pietrix Westra met 12 meter 90 die leidt er te redden. Ja, en ik bij de jongens is een tussenstand te gaan. Het eerste plak daar van Wisse Broekstra, Santje 18. Tweede plak, Mij Stip, Arend Veenstra van Serhuzum. Hij springt van de afdeling Boetenpost 1591 PR, keurig tweede plak. En derde is daar Wietse Steensma met 1521. De laatste die in actie komt in oorlogsklasse is Jarno Hoekstra, Nieskrekt 1666. Dit voorlopig zonde, maar ken volle verder. Dat leert er van de week al in Griep zien. Hij ken in potentie ook over de 9 meter. Maar zit dat er nou in? Nee. Hij loopt hem uit koers. En dat betekent dat we in het eerste blok iedereen 2 keer in actie zien hebben. En dat we voor deze categorie met de derde wedstrijdsprong beginnen. Ja, Fijkenstelling werft er dus nog steeds 4 onder leiding met Jochentje 55. Bouke de Jong van Parageer kwam er deze tweede ronde goed bij met 8,86. En Rutger Piersma, hij stiet op dit steeds redden met 8 meter precies. Op zich een boeiende wedstrijd in die oorjangsklasse op een heel redelijk niveau. Ja, nou had iedereen 2 keer de kans gehad om de andere kant te hellen. Dus zou er genoeg informatie wezen matten dat je nou ongeveer weet van hoe scherp het een stok steen kan. Ja. En dat zou dus budgetten kennen dat we nou toch wel weer een paar verbeteringen verwachten maaien. Ja, dat je een beetje naar de climax staat, dat zou het mooiste wezen. En waar weet dat deze Berbe de Vries van Mantgem 11,79 en 12 meter 16. Misschien net een famke die het meteen echt nooit van gaat om de kampioensprijzen. Maar goed, Jelmer de Jong van Tjom, van hem hield hetzelfde. 12,88 en 12,60. Dus ja, dat hij daar nog wat bij op. Liepen ken, een dikke 3 meter notering misschien het shutter. Nee. Op zich aardig goed, qua 3 ging, maar hij eindigt niet wetter. En dan heb je 0 meter. Dus die gaat er uiteindelijk net echt op vooruit. Wat kan Berber de Vries bij de Famkes? Concentratie. Voorlopig 5e met 12,16. En nou helpt ze het correct net. Nee. Sneu, want als je hoe mooi het ze insprong en haar oren die goed. De simpele conclusie is dat de stok juist de 4 stiet. En dat ze dat er om correct net helpt. En dan denk je, hier nog maar een sprong. Dan zet ik hem ietsje dichterbij en dat is dat wezen. Maar goed, 3 sprongen, dat is al heel wat. En Daan de Vries, die zit wel lekker in de wedstrijd. Hè? Zegtje 26 en Santje 50. Nee. En terwijl ik dat is, verwacht je bij dat die lijn zich voortzet. Maar hij bedaart het in het wetter. Maar hij is heel tevreden wezen, hè? Want die Santje 54 bestuurt van hem, de vierste van dit seizoen, die noteert hij dus voor zijn klassement. We schreeuwen wedstrijd zo'n joer in Weensum. Nou, na de zo'n wedstrijd tellen de 4 beste sprongen. Van de 4 beste wedstrijden, mag ik eigenlijk zeggen. En dit is dus zijn beste sprong op nota. En hij pakt weer centimeters in het klassement. IJzer Jan Jongsma van Jouweren. Nou, lietse klimslaagjes. Maar goed, als je er maar een mooitje kon je vanzelf bovenin. Zo simpel is dit weer. En hij, werd net wat als beste afstandsterie. 12,30. Daar gaat in ieder geval aardig voor in volgens mij. Dus, en dat ik het zo krijg, hij misschien nog een sprong te goede. Want hij sprong wils toen de techniek haperde. Dus en toen kwam hij erin en misschien mij hij nog wel een keer. Ja. Maar dat zullen we even aanwachten. Dat jaren we dan wel. Inger Haanstra bij de Famkes.
De leadster in de wedstrijd, met tredje 51, kan zij die 40 meter weer omvallen. Ja, dit ziet er weer keurig uit. Kan zij terugklimmen en gaat weer over het baltje heen. Een keurige opbouw. En dit komt in de richting van die 40 meter. Het famke springt heel licht, want Ja, de insprong glipt zijn lietsbietje 10 centimeter naar beneden. Haar laatste klimslag gaat niet optimaal. Nou, weet je dat ze dan denk je, hoe kan je dan nog een tapsprong maken? Toch iets voor haar eigen. Baltje hinnen wat er luidt, ter indicatie van de vierste afstand tot no tie in die categorie. En dan gaat ze dus dik op die tredje 59. Dat zei ik voor haar klassement. Wat goede zaken, hè? ja. Voorlopig verstevigt ze haar leidende positie. Wat kan Rutger Piersma? 8 meter en Santjes 66. Rutger Piersma weigert deze keer te volgen. Ja. Noteert dus 18 meter in zijn eerste sprong. Daarmee voorlopig op het derde plak. Maar ja, het zal toch een beetje balen, want hij weet dat hij volle verder kan. Maar hij is Jere Joet Kleer in wezen. Tredje 88 noteren we voor Inger Haanstra, dus zij verbetert haar weer. En staat nou nog steviger op 1. Ja, die zullen we heest waarschijnlijk weer omzien in de finale. Dat ze nog 2 pogingen krijgt. En nou, het zou mooi wezen dan Jerik die om de 40 meter er weer omgiet. En dan gaan wij vanzelfs naar de middelste batten, want daar staat in de Frieske trui Wisse Broekstra. Had zijn tingen versteept aan de zoenetingen de nijst, verbiedt de pine. En zal op jacht naar die 18 meter willen. Nou, dit ziet er een stuk beter uit. Ja. Dit is de Wisse Broekstra, zouden we hem kennen. Ja! En daar is die 18 meter sprong. Ja, even een beetje hinkelje. Hij moet even op een kisten bieten. Maar dit is, zouden we hem kennen, dit gaat richting 18 meter. En ook hij verstevigt dus geweldig die Frieske trui. Manon Koehoorn beziekt het, maar de stok gaat correct net door de punt. Dat wordt dus weer het sprong. Maar Wisse Broekstra, ja, just dat. Hij springt 18 meter 16 van Wisse Broekstra. Dat is de beste van het seizoen op nota. Het kent dus wel en het is een nieuw persoonlijk record. Wisse, kom hier eens even. Als je toch de keurst, dit lijkt er weer op. Ja, dit is een mooi begin, hè. Ik wil nog een aardig stukje verder, maar dit is weer een mooi begin. Zeker. Ja. Lekker dreiging in de stok, redelijk rjoch. Er moest nog even hut klauwen, hè, die laatste slag om die automeidje. Nou, ik hier eigenlijk nog een maatje maken, denk ik, maar nou, ik heb nog 2 pogingen, denk ik. Dus, Ja, liefst een slag erin, inderdaad. Maar goed, zo'n omstandigheden met Brutsen 10. We hebben er begrip voor, maar ik zou zeggen, pak hem er straks even bij. Wat weer die persoonlijk record? 18 meter draaien, dus een stukje verder, maar... Keurig, wat hè? verder, hè. Ja, nee, zo'n zeker. omstandigheden is dit natuurlijk een prima stap. Ja, prima stap, maar ik wil nog wat verder straks. Nou, mij is nog 2 keer in de finale. Gefeliciteerd. Maar Wisse, dan springt ze nou op een blinkervoet en op een schoen. Klopt dat? Nee. Oh, die heeft even... Ja, ik zou zeggen... niet zo'n berg. Ja. Als ik die 10 aan heeft. Nee, dan is... Ik denk al dat dit net het was, maar dat... dat is puur even ter bescherming van straks. Succes verder, Wisse. Wil ze zeggen dat Bouke de Jong een eind uit koers ging. Hij blijft dus staan op die 1886. Staat hem maar hij nog altijd op het tweede plak hier in Weensum in die jongensklasse. En mij misschien nog wel hoop je dat er straks bij de 5 besten oorblijft. Ja, daar lijkt het op dit moment wel op. Dus dat moeten we even afwachten zien. Hier zeggen we Wietse Steensma van jou, hè? Nou, Shit, daar komt hij, hè? Daar komt er aan. Ken er weer nog naar Wietse Steensma. Sjurres. Oh, wat gebeurt hier? Dit is verder. Geweldig! Op dat baltje goed leidt, is hij voorbij. Wisse Broekstra, zit het nou beleven hier. Wat een geweldige sprong. Monsterachtige uithaal hier van Wietse Steensma. Nou ja, die had ik nog nooit zo van je weg. Nee. Die zullen wel denken van, ja jongens, ik weer wedstrijd naar wedstrijd. Dan komt er in één keer Wisse Broekstra bij. Maar ik zal hem toch nog even een poepje laten ruiken. En dat Nou. 18 meter 42, een heel dik nieuw persoonlijk record van Wietse Steensma. Die je brutaal de leiding oorneemt. En dus ook een hele mooie afstand noteert van zijn klassement. En voorlopig hier gewoon de nieuwe leider is bij de jongens. Ja, dit ding gewoon
afstand van grote kerels. Jongens. En die wil je gewoon bij de jongens maken. Onvoorstelbaar. Ja, maar je staan nou al de beste wedstrijd op nota in deze jongenscategorie. Maar liefst 2 jongens al over de 18 meter en er moet de finale nog komen. Ja. Fantastisch. Even zien wat bij de famkes Iris Wiebega doet. Nou, netjes sprongje. Ja, absoluut. Wietse Steensma had er nog even een bonus bij, want hij pakt hier zelfs het scoresrecord bij de jongens. Zo. Anne Galema mat hem nog snel jaren Joert. Anne Galema, dit liep het al een stukje beter. Ja. Kan hij nog wat terugklimmen? Oeh, dat gaat werd te hutje. Ja, reactie Nee. Zuid genoeg. Het kwakkelien voorlopig gaat nog terug. De Ja. frustratie dript er echt al bij Anne en dat is begrijpelijk, want ja, als je zo fit bent en zo sterk en het komt er maar net uit, daar is niks om. Het scoresrecord bij de jongens, dat stond op 8:24. En dat is nou gewoon voorbij door deze Wietse Steensma van de Jouweren dus. En nu ben ik wel benieuwd eigenlijk. Wat Sametien bij de jonkjes, dat prachtige jonge talent van Vietjenier Germ Terpstra dwang. Ik weet net of we die in beeld krijgen kennen. Want ik zei, kijk Germ, die volgt een beetje de grote kanon in die categorie. Toen ze bij de kop ondergong hij dat ik. Maar dat het nou ik doet en hij is wat geïnspireerd raken door die 8,16 meter en die 8,42. Ja, dan kennen ik van Germ Terpstra hele mooie dingen verwacht zie. En nee, het hem wees is de firma Schuggemus klimmen. Het is zo raslijpperke. Maar goed, je moet maar weer concluderen dat er wat te kwaad komt. Fietje voor de zondag en 2 keer kopkoender. Dus helaas op zijn eigen thuisbatten komt het er jong net helemaal uit. Wij zullen nu naar Grietje Veldman. Bij de vrouwen die hier niet krijgt al een nieuw persoonlijk record van 12,53. Zeg dat Iris Wiebega niet krijgt voor haar, de oren-debutante in deze famkescategorie, ook een PR hebt. Justjes verder zelfs, 12,55. Dus ik moet zeggen dat die vrouwen hun prima profileren in hun eerste optreden op het hoogste niveau. En dit is de verrassende leider in de wedstrijd ontnota. Fijke Stellingenwerf van Koudem. Jongetje 55 in zijn eerste sprong. Ja, het is een PR van Joggetje 62. Nou, dat is zo'n prachtige doelstelling wijzen. Maar dat gaat nou net gebeuren. En nou is het afwachten. Als Joggetje 54 genoeg is voor de top 5 notering bij de senioren. Jongen, dan juggen we hem nog weer om. Naar de topklasse in de finale. Ja. En ooit dan kende ik maar een heel goed gevoel op huis omgaan. Savisa, want deze neemt er Savisa maar voor zijn klassement. Ja. Wilst Arne Galema nog licht verbeterd naar Santjen San Santig. Zit er voor eerst mij op het 4e plak in de oergangsklasse. En die weet dus eigenlijk wel dat zijn wedstrijd van Joert erop zit. Want er komen nog 8 toppers in actie. Die het alle keer in potentie verder kennen. Ja, ik kom nog even waarom bij de famkes op die Grietje Veldman is krijgt. Die leert opnieuw een persoonlijk record. Ja. Nou, 12,72. Zo. En die had dus een monsterachtig debuut hier in de eerste klasse. Ja. Nog krijgt net op het podium, 4e plak. Maar een hele keurige wedstrijd. Ja, een pupil dus van Bart Helmholt. Nou, ik denk dat de coach tevreden is. En misschien wordt hij daar ook wel weer een beetje terug geïnspireerd. Je weet het maar net. Je krijgt er in ieder geval geen mis in van. Dat is iets wat zeker is. Hanneke Westert. Voorlopig de nummer 2. Kan zij daar nog een schepje bovenop doen? Hanneke Westert. Nou. Kan ze hem recht horen? Nee, dat kan ze net. Want dan hier dat baltje gevaarlijk was. Nou net. En dus is Hanneke Westert voorlopig nog altijd de nummer 2 derde. Bij Tretje Nilsson. Achter Inger Haanstra. Chris Geerdink van Burgum. De blonde knaap. Tretje 22 en 2 wierdsprongen. Dementeert jongen Dwan. Dus die doet om de prijzen in ieder geval net helemaal mooi. We zeggen even naar die 3e positie. Nou, dat grote geweld van Wisse Broekstra en Wietse Steensma is de 3e positie. Arend Veenstra, Utserhuizen, mooi 1591. Het touw zit er goed bij de aanschouwers bij Jesper Lemmer.
Jesper Demmer stiert klaar voor zijn sprong, maar daar maakt even in de kans op, want het touw wat onder de pols zit, hangt achter de klos. En heel terecht wordt erop appelleerd, want als de touw klem komt te zitten en straks staan blijft, dan kan het heel raar uit die stok vallen. Dus, Anne Galema bevrijdt het touw, maakt de pols daarmee vrij en dan kan Jesper Demmer van zijn derde sprong in actie komen. 1662, 1667. Dus even zien hoeveel het er nou komt. Nou, hier komt een watergolfje bij, een wietpak. Hij blijft op het 6e plak staan. En bij de Famkes stiert klaar Pietrix Westra. De nummer 3 op dit stuit met 12,90. Maar ja, zij kan dik over de 40 meter leert ze zien van een week in Grimskerk. Oeh, weer een slipperke. Ja, en dan is de kracht eruit. Nee, zij kan zich net verbeteren. En dat betekent dat Inger Haanstra hele goede papieren daar had voor de dijtitel. Ja, dat ziet er inderdaad goed uit. Bij de vorige wedstrijd hier in Weesum sprong zij ik beduidend verder. Maar volgens mij toen ik in de finale meende ik. Toen kwam ze tot 40 meter 44. Dus voor haar... Dat ben voor haar hele gebrokkelijke afstand. Ja? Want zij had een PR van over de 15. Precies. Ja, die middelste batten, daar ook nog zo'n verrassing. De man die het leert van de afdeling Boetenpost. Hij komt uit Serhuzem, Arend Veenstra. Een heel dik persoonlijke record, ook al bij de jongens 1591. Kan hij nog een keer vlammen? Hij springt makkelijk, ja, jongen, maar nou gaat er uit koers. Maar hij zit heel makkelijk vlug bovenin. Kist wel zien dat dit een jongen is met potentie, die zien we waarschijnlijk wel vaker zien. Ja. Hij blijft daarmee op een derde plek staan en debuteert dus voor mij een Prieske, want hij is minimaal derde. Zien we toch zo is het. Een Prieske, een PR en hij liet u zien dat er potentie heeft, want een sterke knaap. En we zullen hem dus waarom zien in de finale. Ja. Dan moet je er nog wat keer. Dus daar gaan we nog wat keer van genieten. Nog 2 oergangsklassers. Te beginnen nou met Volkert Velstra en achter hem staat alvast klaar Jarno Hoekstra. Beide heren net in de top 3 nog. De Akkermer. Nou, in elk geval, nee, ja, wel hichten, maar net de goede richting. En Hilde van der Wij, die lid had er nog even geweldig zien, hè? Ja, zeker. De vrouw van Sint-Jabek valt de 12,90 meter gewoon van Pietrix Westra. Ja. En je zult het beleven dat je alsnog op de valreep dat derde plakje arresteren en dus finalisten worden. Het zou dus Samarie zitten kennen, want het is erom spannend, maar ze komt heel dicht in de buurt. Ja, zo, Aisjan Jongsma die mocht die eerste sprong oerdwaan. Maar die eindigt hetzelfde als die eerste sprong, namelijk in het water. Dus hij zit er per saldo net volle mee op. Zeker, Hilde van der Wij, die naar Tretje 0-3. En daarmee springt zij Pietrix Westra. Ja. Tretje 0-3 voor Hilde van der Wij. En dat betekent inderdaad dat zij Pietrix Westra, de winnares van Grimskerk, Jidde, uit de finale hebt. Ja, we zijn het al. Dit is een hele boeiende categorie, die Famke stapklasse. Want ze kennen elkaar alle keer uit en in de wedstrijd springen. En dat bad nou ek. Ja, dus dat kan straks een leuke finale worden daar. Bij Inger, Hanneke en Hilde. En waarvan Hilde inderdaad de verrassing is. En bij de jongens is Arend Veenstra dus de verrassing. En moet natuurlijk Wisse Broekstra nog vol onder bak om die 1842 voorbij te lepen. Dat naar je schoonheidsrecord is van Wietse Steensma van de Jouwer. Ja, en het verrast mij dat Wietse Steensma zijn PR nou zelfs verder is van Wisse Broekstra. Want Wisse Broekstra is natuurlijk de grote favoriet. Maar absoluut. Die wordt je toch in eigen provincie nog voorbij streeft. Toch Wietse Steensma, hè? Ja, maar die jongen er net voorbij. Nee, maar dat zeker uit.
dit is goed voor de sportieve concurrentie. Ja, zeker weten, want hij verrast hemzelf, maar u zegt, dat wil ik. Behoorlijk zelfs. En ik denk, wist ik, Ja. toen hij natuurlijk 8-16 sprong, dacht ik van nou, dat is weer kat in bakkie. Maar meteen daarna het antwoord van Wietse Steensma. Prachtige sporter dus bij de jonge stapklasse. De laatste man in de oorgangsklasse dus, Jarno Hoekstra. 66 en een weertsprong. En hij moet naar de 8 meter voor een Prieske in die klasse. Naar de 8 meter. En qua klimmen gaat dat de goede kant op. Maar de stok die gaat net de goede kant op. En dus bloedende 66. En is Vaike Stellingwerf daar. 4 waai de winnaar dus. Maar die geweldige joggetje 54. Wordt Bouke de Jong kreestwaarde van Parageer met 8,86. En Rutger Piersma, hij wordt te redden met een kreeze 8 meter precies. Dat betekent dat we op alle kansen een nieuwe categorie krijgen voor harden treien sprongen. De eerste batte zullen we dadelijk naar de vrouwelijke topklasse. Maar net samen een deelnemer, Maureen Poijs. 2016 stier ik op die batte. Wie is er nog Famke? 2015 mag ik zeggen. Waar ze Fries kampioenen. Ja. Daarna, hier ze pech dat ze blesseerd rekken, zwier blesseerd, brutsen voert. Had een aantal jaren het lippen even links lezen litten, maar wil toch nog een keer beziekje wat erin zit. Nou, er zit nog heel wat in, want zij promoveerde mij stip in één keer weer in die top 3 in de topklasse. PR-wedstrijd tweede klas en zij is in potentie ook een kandidaat voor medailles aanst op het FK. Riemer Dirk Krol is de eerste junior die het kleerst heeft. Ze zocht even naar elkaar waar je het eerst. Dames gaan voor, hè. Dus dat zal Maureen toch En waarschijnlijk. Ja, ik heb de indruk dat Riemer Dirk goed opvoeden is. En hier komt dan Maureen Poijs, vastnits. Mooi onderin, pittige klimslagen. En dan gliert een stukje. ja, toch een kreezensprong om uit te beginnen. Stok en wat verder. Absoluut nog geen perfecte uitvoering, maar om uit te beginnen. Haar PR stamt nog uit haar famkestiet. Ja. 1536. Sure. Riemer Dirk Krol bij de junioren. Nou, die liet hier een hele mooie sprong voor dadelijk zijn, hè, Sjurres. Een dikke centimeter. Heerlijk begin voor hem. Ja. Sterke jongen die toch een beetje nog een ziekje is om die techniek. Die kracht om te zetten in de juiste techniek. Het gaat soms nog wel eens een beetje roeg. Zal liegt het op tegen. Maar die begint heel noffelijk onze wedstrijd. En wat kan nog die oren herintreder Age Hulder. Die had de stok te vier steen bij zijn eerste sprong. Ja, als we het dan over jongensrecords en juniorenrecords, Ja, dan weer dit een fenomeen in zijn tijd, hè? absoluut. Als jongetje oer een jongetje, Ja. als junior, hoe dik oer de 20 al zelfs. Toen Nederlands kampioen, Fries kampioen. Ja. Ik ben eigenlijk nog steeds afstand met de Noik. Hartstikke blij mee is, hè. Ja. Dus Maar ja, had er echt 2 jaar uit lijn. ja. Ja, we hebben een hele soort herintreders om zo maar te zeggen. En dat is voor de sport natuurlijk alleen nog maar goed. Want het zijn wel alle mensen die boordevol talent zitten en toch wisselende omstandigheden. Ja, toegevoegde waardes bent. Ja. Even een update. Riemer Dirk Krol bij de junioren noteert centimeter 18. Dat is op dit moment de vierste. Maureen Poijs begint met tredje 38. En die staat daarmee voorlopig natuurlijk op de eerste plek. Want die de eerste springster. En Age Hulder die begint met een het pak. Dat brengt us bij de nummers 2 in de verschillende groepen. Concentreer dus eerst op Anneke Broersma. Bennett zit rustig in Lemelerveld, maar leert voor de afdeling Burgum. Belooft wat bij deze top 8. Bereid met het vooral wat ik 3 keer geblazen. Anneke Broersma. Kan die hier direct wat zien letten? Nou, die eindelijk toch een einde koers. Ja, en dat brengt dus dadelijk op de middelste batte bij Boa Westert. Dat is echt zo'n jongen die het in één keer progressie maken dit seizoen. Hier een PR van ergens in de 15 meter. En toen dacht hij in Boetenpost van nou, daar kunnen we wel bij. Haast overal meter erbij, nooit 16 meter sprong. Voor een dikke centimeter als PR. Ja. Het jouwt on wat de potentie is.
Nevens mij de broer van Hanneke Westert. Groot talent. En op die stok, nee. Ik zou zeggen, op die stok wel mooi werken. Maar Ja, en dan Theo Hopma. De man die zijn grootste succes ooit hier in Burgum-Del zette. in Hij wezen. Fries kan in Wezen. Had nog net zacht gek volle snelheid, maar dit ziet er al wat driegender uit, maar je eind uit koers, ja. Maar dus de sprong zelf ziet toch weer Ja. eens een keer wat drieging in, want dat noteert hij heel dit keurig 18 meter sprongjes. Ja. Dat zijn voor hem trainingssprongjes, te vlug hoor en je ziet al wat meer drieging in, maar nou nog recht. Ja, voor de heer net te houden eigenlijk. Hè. Won die door de wedstrijd, weer supergoed op dreef. Meerdere keren over die 21 meter. Ja. Hier direct nog nooit hellen. 11 meter Johannes Zegler. En dit hier kjellert het wat zwitter. Dat is duidelijk is nog ziekende, maar je ziet in ieder geval wel wat dreiging in. En laten we hopen dat er hier verder mee kan. Terwijl dat zich eerst even met vrouw en baan bemoeit. Ja, je hebt ik druk als huid zijnde, als topsporter. Dat bedoel ik. Het jet er alleen even bij. Ja, intussen draaien had erin, dus. Ja, dat gaat ik rustig terug. Een liefhebber zullen we maar zeggen. Dus, Met succes. en daar is ik niks mis mee. Hartstikke mooi. Nou, Broosma. Anje Bergsma bij de vrouwje is een van die vrouwen die het promoveerd is. Had ik een dikke 14 meter wel in de vingers. Maar liet dat hier nog net zien. Maar de rest zeker alweer prima uit. En dan Minne Smit. Bij de junioren. Die springt een thuiswedstrijd. Leert van de afdeling Weensum. Eerste sprong naar het Bronsma. Ik een hele talentvolle junior. En dan maar eens even zien dat er jongen op zijn thuisbad al lekker uitkomt. Die In die pols. Ja. Ja, denk ik dat het finaal mis, hè? Met die sprong. Ja, maar dit is zijn stijl wel wat. En dan weet hij toch heel vaak die stok stil te klimmen. En dan gebeurt het. Want de Hannes Carion hier vorige keer bij me, die weer helemaal lyrisch over zijn techniek qua klimmen en snelheid. Die zei, goh, dit is een lust voor de eeg. Maar hij had een hele diepe insprong. Doek er haast in. Maar OW op die pols oergiert. Ja, nee, dat klopt. Hij kiest er voor om die stok heel vier te zetten. En dan wat leger erin. Nou maar even de egen op de man die Jere Vliene hier het Frieske record zette op 21 meter 68. Nart Bronsma levert hem de Frieske titel op. Dat Frieske record dus ik. Vierste sprong terug een Fries maken. Hier in Weensum. Maar dit seizoen nog een beetje de tweede viool spelend. Want het binnen vooral Isbrand Galema en Bart Helmholt die de aandacht loeken. En Nart zit er op eerbiedige afstand op het tweede plak achter. Ja, de beste of de rest zou je ze kennen. Maar dat is voor Bart net goed genoeg. Of voor Nart net goed genoeg. Surs. Ja. Surs. Oh, wat zit er dichtbij. Ja, dit ben van die sprongen. Zo stok dan ik niet. Ja. Je vele aan je wetter dat joet of morgen of overmorgen, dan komt die topsprong. Hij zit er al een skof, zit zien aan. Maar het is het nog krekt net. Nee, maar toch denk bij diezelfde. Het kende die jongen. Ik zal maar in één keer uitklappen. Hij had minimaal nog 12 sprongen. Ja. Auke Zielstra van Drils. Hij promoveert naar de eerste klasse. Nou, zet een afstanddel. Maar daar zullen de heren net wekker van lezen. En dan Marije Rijtsma bij de vrouwje. De verrassende winnares Ingrid Sjerk. 1461. Dat wie een evenaring van haar PR. Liek het dus de vrouw in vorm. Oeh, slipperke. Ja, met de voeten. Ja, en dan is de koers echt voort. Nee. Rustig begin voor Anje Bergsma. Nee, sorry. Voor Marije Rijtsma, mag ik zeggen. Maar goed, die mij echt nog 2 keer. Ja. Dus de temperatuur wat noffelijker onder het worden is, had ik het idee. Absoluut. Het is, ja. Ik schat het op een dikke 20 graden, niet in 22. Dat is echt lekker. Dus, super. We missen bij de vrouwen topklasse. Dat is wel jammer. Tessa Kramers, jullie. Die is weer compleet. Ja. Dus die heeft jongens misschien een orenbezigheid.
Wat nog leuker is dan 4 hebben. Ik ken haar net, maar het zult toch zo wezen. Bij de junioren hebben we zelfs 2 aanmeldingen. Hendrik Westra van Burgum is er net. En ik Wietse Nauta uit Driels had hem aanmeld. Dat betekent dat we in één keer terug daar op die batten met de man in de Frieske trui. Rutger Haanstra van het Heidenskip. En bij de topklasse staat kleer Jan Teerde Nauta. Staat op dit stuit op het 6e plak in het algemeen klassement. Maar waar zit hij ook lekker op dreef, hè? Ja. Ik Keurige wedstrijdsprong, ik zie beste van het seizoen. vrees in de finale. Je kunt zien, hè, we hadden over de zo'n wedstrijd dat er een beetje groei in begint te komen. Ja. Jan Teerde Nauta. Nee, och, hey, nou, daar ging ze wel mis. Ja, ging dan maar lekker in zo'n zitten. Dat weet de Zelweg. Nou, even een baalmomentje. Opladen, want nog 2 sprongen te goeden. En er zit volle meer in. Rutger Haanstra dan dus op die middelste batten. Bij de junioren vorige keer hier die wezen op 29 juli kampioen met 8,30 meter. Wij hadden het hier al een PR sprongen op de eerste de beste wedstrijd. In juli, 18 juli in Burgum van 9,28 meter. Een dikke meter bis in PR. Ja. Eerst krijgen we Sigrid Bokma. Kan die hier direct een goede afstand del zetten? Nou, dat lijkt er wel op. Komt in de buurt van dat redenbalsje. En dat leidt denk ik nog op... Tredje 38 van Maureen Ja, Boys. ik denk zelfs op tredje 88 van de Famkes. Daar lezen 2 balsjes. Ja, dat ken ik. Maar dat weer verder als die Ja. tredje 38 van de Fralje ontnota. Die Fraljesgroep is nog een beetje ontziekjen. Rutger Haanstra. Ja, dat gestiet heel relaxed bij de handjes op een reg. Want die denk ik moet even wachten omdat er nog meer moet, denk ik. Ja. Er staan nog een paar stokken in het zaalbed. Nou, maar- het is logisch dat je dan even het zijn krijgt van neem even in tijd. Hij is de regerend jongenskampioen. Vliene hier pakte hij hier in zijn laatste jaar bij de jongens de titel. Maar is nou dus eerste is junior. En doch dat ontnota prima dus. Want dan was hij die Friese trui net op mijn schouders. Technisch mooie springer. Ja, Ken hij loopt er hem- terug. Ja, sorry zo, daar komt er een looi. En dat keert ik heel makkelijk oer dat balsje heen. Dat betekent oer die 1842. Ja. En dan is dit een hele prima eerste sprong van Rutger Haanstra. Ja, hij zit er even het briek achter, maar hij brukte dat om de stokrug te loeken. Dus keurig qua techniek. En een hele mooie kreersprong om uit te beginnen. Dus lekker. Wil Sigrid Bokma in die de leiding oernam had in de categorie vrouwen. Tredje zo'n 60. Dus dat houdt in dat Inger Haanstra bij de Famkes nog verder is in die. Maar bij de vrouwen is Sigrid de nijeliester ontnota. En daar komen nog 2 toppers achterom. Femke Rispers en Marit van der Wal. De ene weer Vliene hier Famkes kampioen en de andere vrouwelijks kampioen. Dus dat zijn 2 vrouwen die het wel wat te melden hebben. Maar wij zijn benieuwd wat doet Dwart Helmholt. Want die stiert kleer voor zijn eerste sprong. Waar gaat eerst? Femke Rispers die shirt. Ja, maar Bart gaat eerst. Bart, ze geen takkeling. Ja. Maar we blijven bij Bart. Precies. Bart Helmholt. Kan die hier direct al wat deel zetten? Nee, dit gaat nog te hut. Kan toch wel vrij makkelijk richting de, nou, zult wijzen, een lietse 18 meter, een hege zandje. Ja. Nee, zal op deze sprong net heel tevreden wezen, maar weet wel wat hij dwaan had voor de tweede sprong. Sowieso nog even een ziekje in de topklasse. Dat is misschien ook wel logisch. Hè? We beginnen met matige afstand. En misschien het Sietse Bokma dan nou de wedstrijd hier bereikt. Sietse Bokma en Isbrand Galen, maar die krijgen we er nog. Dus dat kan nog een heel mooi slotstuk worden in de eerste ronde. Wilst het inderdaad de vierste sprong op de middelste batten op namen komt van Rutger Haanstra. 1844 noteert hij. Dat is maar 2 centimeter verder als Wietse Steensma. Ja, nee, precies. Maar wel verder. Ja. En dus daar ik de wedstrijd definitief hier brutsen.
Maar er was natuurlijk omraak geliept bij die jongens. Hè, dat weer echt topafstand. En dan is het wel mooi als junior. Dat is met hier even zelf is van wij gaan toch nog krijgen even Jussies verder. En ik in Rutger Haanstrijd natuurlijk nog dwarssprongen om dat verder uit te bouwen. Dus Bart Helmholt in die oer de 18 meter kwam, 1826. Dat betekent op dit stuit in de topklasse het eerste plak en in de wedstrijd het derde plak. Voorlopig. Marit van der Wal dus, zij drok dwaande met plaatsen van de polstok. Grote verrassing uit de wagen te doen weer dat zij 3 keer kopje ondergoen. Het kan dus ik de beste gebeuren. En die zal je natuurlijk uitwijzen op revanche, die wil we terugzetten. Ziet ze ook maar het. Dus ik de polstok inmiddels in het wedstrijd en die zal ik als eerste liepen gaan. Ja, de juniorenbatter die leidt even stil. Er hebben 2 aanmeldingen, dus daar hebben we maar 1, 2, 3, 4, 5 deelnemers. De andere categorieën hadden er mensen zo'n. Het leuke is, Frederik, in het Huitenskip bij de afdeling, daar is een heuse strijd gaande tussen Sietse Bokma en Isbrand Galema. Maar een 4-2 voorsprong op dit stuit natuurlijk voor Isbrand, die het 4 wedstrijden wist te winnen. En Sietse de orde 2. Maar hij had jong zijn, we gaan de aansluittreffer maar zien, toch 4-3 te scoren. Nou, dat slagen die nou van net in deze sprong. Dat zei er wel, maar dat moet je het nog wel even doen. En Ik ken nog steeds, maar... de eerste sprong liet het duidelijk net zijn. Misleer het volledig. Griep gewoon mis, maar die sprong. Dus kunnen wij gaan naar de vrouwen, want daar staat klaar in de Frieske trui Marit van der Wal. En op de orenbatten staat straks klaar Isbrand Galema in die oren Frieske trui. Maar wat kan Marit van der Wal hier in Weensum? Zal ongetwijfeld toch een beetje balen dat ze Ingrid Serk 3 keer te wetter gaan. Kan zij hier voor het wadel zetten? Geweldige oor in. Ja. Maar die stok stiet ik verschrikkelijk vier, want het loopt echt net onder de oren in. Die weer super. Ja. Ze zei het ook al van ja, God, uit de wedstrijd spanning hoef ik mijn motivatie te halen. Want ja, ze won natuurlijk 4 keer op rij en vaak maar meer dan een meter verschil met het tweede. Nou ja, dan maar je eigen doel zie je. Nou, val dan maar eens een schansrecord of een PR of geef maar een centimeter grens. Precies. Dus zij zal dan wel wat risico's nemen. Nou, dit weer een beetje te volle van goeie. Maar ik zei, we coacht en bipraat en zal vast stappen nemen voor een betere tweede sprong. Ja, en dan deze Isbrand Galema, 35 hier. Besluit de trein Lien om het roer toch wat om te smitten. Wie altijd wel een aardige topklasser. Leert keurig mij in de marge, maar nooit erbovenuit. Besluiten om zijn hele oren om te passen. Een orenlooptechniek. Zat het zelfs zei van holbewoner tot atleet. Stapjes meisje, technisch beter. Rust in de holle. Net op oren concentreren, maar je eigen sprong bezig wezen. En dit seizoen valt de hele puzzel in elkaar als hier het zou wezen matten. Hij danst het naar de orenkant. Hij vleent uit de stok. Hij dwat te zweven. Verbetert zijn PR. En voorlopig staat er geen maat op Isbrand Galema. Kan hij deze vorm vasthouden? Ja, zijn beste sprong hier, dat weer hier. Ja. Het is nog maar even lien op een weinig jongen. 21-53. Ja, en dan komt hij in de buurt van het Frieske record, hè? En dan is maar een paar centimeter verder en dan ben je echt een hele grote meneer. Nou, dat is hij sowieso in het klassement. Wat kan Isbrand Galema hier in zijn eerste sprong in Weensum? En waar zit die stok wel aardig lekker. Hij gaat nou wel wat te vlug hoor. Nou, leuk begin. Ja. Maar de stok kan wel justjes verder in zijn tweede sprong. En hij kan rustig terugbouwen. En dat zult er niet van, dat kan het missen. Want er moet nog wel wat gebeuren. De eerste ronde wie nou net zo geweldig. De mannen houden hun nog een beetje, maar dan zullen de tweede en de derde ronde zal het nou gebeuren moeten in die senioren topklasse. Bij de junioren lijkt de split 4 keer Want we beginnen bij Bob Hoorn, Frederik, hè? Maar... Ja, de tweede sprong. Maureen Poijs bij de vrouwen. Hier hebben een nieuws krijgt mij die tredje 38 nog altijd goed voor het tweede plak daar, voorlopig. Leert Sint-Wurg echt bij de afdeling het Heidenskip.
maar komt van Snits. Die loopt dat treden, 18 meter 36. Maar eerst joggen we hier Riemer Dirk Krol. Lept bij Driels. Stiet daar op tweede plak met Santje 18. Ken daar wat bij. Dit ziet er in eerste instantie net onaardig uit, maar hij gaat nou te rap. Zal hem net verbeteren. Nee. En wat kan Maureen Poys dan? Ik dis die tweede. Tredje 38 om tredje meter 60 van Sigrid Bokma. Nou, dat moet toch zeker te dwaan wezen. Dat lijkt in de mogelijkheden. Dit is beter, dit is Zit er aardig goed in. beter. Zo, daar komt zo mooi, hè? Ja! En daar is die topsprong. Ja. We zijn het al, dat persoonlijk record, dat leert dus al als Famke, die 1536. En daar gaat ze nou een heel eind heen, hè? Ja, want dat lintje lijkt op 16 meter. Ik zal even denk ik. afwachten, maar in minimaal op 15. Maar een persoonlijk record is het hoe dan ook. Ja, schitterende sprong. Op 16 meter. Dat we er bijna voorbij gaan. Ja, ik denk het al. Nou, daar ben ik blij. Wil we eerst even zeggen wat doet Arge Hulder in zijn tweede ronde. Dit ziet er heel beter uit. Oh, hij gaat helaas uit koers. Joch dat het net meer te corrigeren is. En noteert zijn tweede wie het sprong op Riegen. Jazeker, 15 meter 71. 15 meter 71 noteren we voor Maureen Poys. En die liet je direct zien dat zij waarom is onder de top. Mijn aanstaande vierste sprong van de Jon bij de vrouwen. En zij zal als eerste zien dat het zeker net vanzelfsprekend is dat Marit van der Wal hier even alles wint. Want zij docht hier echt mee met een prachtig PR. Ja. Ja, want en dat is vaak zo met die hele vierde sprong. En die gaan dan zo makkelijk, omdat ze goed gaan. Dan stinkt de ken ik zo nog een meter erbij, bij wie het verspreken, hè? Ja, ja. Maar er net vergeten dat in de topklasse Isbrand Galema wel degelijk de nieuwe leider is met 1836. Maar er binnen in elk geval 2 oorlogsklassen die al verder zijn. Hè? Ja. Bouwe Westert van Snits. Bij de junioren. Nou, gaat al wat verder. Maar zul je net tevreden worden. Nee. Goh. Dan hebben ze staan gewoon 1, 2, 3, 4, 5, 6, zo'n nieuwe persoonlijke records al noteerd, ontnota. En nog een stuk of wat beste seizoenprestaties. Dus kunnen we spreken van een heel behoorlijk niveau hier in Wezen. En we zijn nog maar in de tweede ronde van deze groep. Nee, absoluut, Frederik. En we gaan er net de finale heen. Nee, het is super omstandigheden. En ik zou zeggen van de meesten niet wat letter is schakeld en bloed vooral rustig zitten. Want het belooft nog een mooi slag te worden. Anneke Broersma die redt het. Krijgt net om de pols oer het derde punt te krijgen. Bloed dus steen op die 69 van de eerste ronde. En had nog in je sprong te goeden. Tevens dan weer bij de Ja. senioren topklasse. En Die hier wel een protedreiging in zijn eerste Ja. sprong. want En ik dat is een jongen, als hij een keer joch trok heeft. Ja. Leidt hij. Oh, goed. deksel, dit leek het net goed. nee, dit zit in zijn bovenbeen, zet de Jenny de Lies. En is het dan toch weer mis? Hij hier al wat lichte klachten. Ja. Maar het lijkt erop dat Tevens Hopma hier de wedstrijd staken mat. Ja, sneu. En dat is wel bijzonder sneu, hè? Tevens Hopma steert in het algemeen klassement. Sander? Sande had een 18 meter 14 auto schreeuwen. Daar komt u niks bij. Nee, dus hij moet hopen dat het wat afvalt met die blessure, dat hij de volgende wedstrijd weer oppikken kan. Want anders komt zijn klassement wel in gevaar. Ja, weet je wat het is, Frederik? Als het een spierblessure is en dan liekt het wel op. Ik heb de indruk dat het een weer in een lies zit. En dat is bij hem ja, Een zwak punt. daar heeft er heel vaak last van. Ja. En ja, dit is wel heel vervelend. En ongelooflijk sneu. Ja. Wat kan Minne Smit? Gaat echt te vlug oer. Nee. Minne Smit springt je toch een thuiswedstrijd. Zie ik het nog naar het juiste plak van de pols. Ja. Ja, want bij de junioren topklasse moet er wel wat gebeuren. Rutger Haastra, 1844, prima. Riemer Dirk Krol,
centimeter 18. Dat is dan ik nog wel aardig, maar daarna is het heel matig. Bouwe Wester, 1490. Ja, Anje Bergsma, bij de vrouwen. Ken die nou het derde punt wel, Helje? Anje Bergsma, die ken ik. Nou. Een beetje uit koers, maar in elk geval een behoorlijke verbetering. Hier Alve 99 in haar eerste sprong. Stierde mij vierde, maar hier komt wat bij. Felle dame. Krachtige klimslag. Maar had soms toch nog wat moeite om die stok recht oer te krijgen. derde positie is op dit stuit volgens mij Tolov 0 Treien. Ja. Femke Rispers. Nou, daar is zo heen, hè? Daar is hoe hinnen, denk ik. Dus dan mengt ze haar in ieder geval in het geweld om de prijzen. En dat is ook mooi. Ja, en dan hebben we dus tevens... Tredje 33 wordt het. En dan betekent dat zij mijn stip op het tweede plak staat dus. Nee, derde plak, sorry. Nat Brongersma. Eerste sprong een hoop dreiging, maar vol in het wetter. Maar wat zie je er dicht zijn oor. En nou gaat het wel goed. Nou gaat het wel goed, Nat Brongersma. En een prachtige sprong, hè. Nat Brongersma, baltje luidt er nog altijd op 9,54. En daar komt er heel dicht bij in de buurt. Een hele mooie sprong. Deze tweede poging van Nat Brongersma. En daarmee denk ik dat hij de leiding overneemt. Zeker bij de topklasses. Maar de eerste sprong van de Joen, jongetje 54. Dat komt in de buurt. Auke. Nee, get uit koers. Zij gaat dreigend uit. Auke Zielstra, de man die dus promoveert is naar de eerste klas. Ja, 1970 noteert Nart Brandsma. En die is dus overal de nieuwe leader hier in Weensen in de eerste klasse. ja, ze kroepen we toch een beetje richting de 20 meter, Frederik. Hè? Die kant wil ik op, Joen. Dus Absoluut. Er zijn al geen excuses om net 4 te springen, want volle mooier als dit wordt het net. nee, het is echt helemaal perfect. De omstandigheden. En Joontje Jens is natuurlijk leuk, maar dit Absoluut. zijn alle geen mannen die het haast 2 meter verder kennen. Ze napt hier wel voor het klassement 18,24 om auto's te doen. Ja. Via de afstand. Dus Maar zit nog op een respectabele achterstand op de Isbrand. nummer 2, Ja, Bart. En nog vol verder op Isbrand. precies. Nou, Jirre, Marije Rijtsma. Wat ken die? Ik netjes. Die verbetert haar ik aanmerkelijk. Dus bij de vrouwen Ja, ben we los. de wedstrijd los te rijden. En daar is een interessante strijd voor in ieder geval eerst de finale plak moeten komen. Ja, want die trekt je 33. Het is de derde plak voorlopig van Anja Bergsma. Ja, En wat is de afstand van Marije? Want die is verder, denk ik. die kan wel zo'n stukje verder wijzen. Ja. Rutger Haastra die maakt op de middelste batten samen met Pierre. Maar eerst krijgen we natuurlijk Jan Terenauta bij de senioren topklasse. Tredje 64 voor Marije Rijtsma betekent dat zij voorlopig derde is. Correct achter Sigrid Bokma, 3 centimeter. Ja, hier staan de man al klaar in de regen. Eerst Jan Terenauta. Ja, Jan Terenauta voorzien tweede sprong hier. Nou, ja, dit ziet er volle beter uit. Hij gaat al een stuk uit koers, hè. Maar hij pakt wat meters en komt, nou, in elk geval roem oer de centimeter eerst. Ja, het zegt technisch een stuk beter uit dan de eerste sprong. Met haast alles misgegaan. Rutger Haanstra is zijn tweede sprong. Gaat nou krek wat te rapen oer. En dat komt in de eindfase te kwart. Keurig sprongje, maar zijn eerste bleef de leidende, die 18,44. Nou, Sigrid Bokma zult toch ik wel een beetje schrokken wijzen van die vierde afstand van Maureen Boys. 15,21. Ja, Want ik heb de indruk dat Sigrid Bokma zelf Safir dit hier naar het west is. dit is zeker net. Nee, dus Maar die had wel een PR staan van ek oer de 16 ja, meter. absoluut. En wie toen in haar famke stiet ek een absolute topper.
Ja, nou bij de vrouwen is de concurrentie toch wat groter. Ja. En daar komt ze. Serieus, nee. Nee, er zit een draai in de stok. Sigrid Bokma bloed voorlopig tweede steen, maar weet dat en Femke Rispers en Marit van der Wal nog komen in de tweede ronde. En dat zijn twee dames die in principe mijn speelsgemak over die 63 heen kennen matten. Dus haar plakje voor de finale is nog net wis. Het leuke is, Bart Helmholtz zit klaar. En dat hij de leiderstrui no pakken zal in deze sprong. Dan springt er exact het Nederlandse record. 22 meter 21. Dan stiet er exact leek met Isbrand Galema. En dan heb je de bekende 2 vliegen in 1 klap. Maar doch het maar eens even. Nou, dat wordt hem deze sprong Nee, net. nee. Hij weigert te vollen. Ja, stiert voor finale natuurlijk er nog tussen. Nog correct. Ja, dat zal straks eens een top 4 maatje, denk ik, Frederik. Want dat... Maar hij had wel zijn van ja, hij springt in principe net voor klassementen of dingen. Hij had eigenlijk maar één doel. En dat is uiteindelijk die 22 meter grens. Ja. En het liefst zouden dat in Burgum waren natuurlijk, op het NK. Maar goed, Het mooi van u. het mij van mij wordt jij er, hè? Ja. Wel, En ik denk weer bij Frederik, hè. Dus wat dat Ja. betreft, live. let maar komen die vierde sprongen. Maar het is wel een leuke geven natuurlijk. Had je dan eens even onttrekken in binnen van wat zouden springen met de vanderleiderstrui. En er komt dan een getal uit wat exact het Nederlandse record is. Ja. Is dat wel grappig. Misschien mag het wel zo wezen. Precies. Misschien moeten wij ons eens even informeren hoe het in Holland is. Want daar wordt echt geleerd. Ja, dat is zeker interessant. En Frederik, de man van Omroep Friesland, die heeft overal zijn lijntjes en zijn connecties. Dus dat is een soort van vliegende reporter, die zit overal bij. Dus waar weet dat er nu straks al wat tafluisteren kan hoe het er daar om een tag gaat. Want dan ben je natuurlijk met de oorgangsklasse goed begonnen. De jochentje in de Santa van Nart is natuurlijk ik indrukwekkend. Maar de rest mooi nog wel wat bij. Femke Rispers bij de vrouwen. Wat kan die nog? Ze krijgt 12-0 treien. Dat moet volle verder. Giet nou ik beduidend verder. Maar ik tel die top treien looit dicht bij elkaar. Tretje 64, tretje 67 en dus die 1571 als winnende. Dus maar even nou wachten hoe dat der al hier komen gaat. Maar Bart Helmholtz ziet ze Bokma. Die natuurlijk krijgt maar een compleet misleerde insprong. Kwam tot een matige afstand van tretje 54. Maar dit nou natuurlijk ik revanche willen, nimmer wel op die sprong. En die misschien ook wel motiveerd rakken is, mocht dat nodig wezen, door die jochentje in de zand van Club Genoord naar Bronsma. Daar komt Sietse Bokma. We concentreren de oren in, goede insprong, zit wel weer knap in de stok, maar die gaat dan totaal de verkeerde kant op. En dus bloedt het bij Sietse Bokma, Jon, ik nog even een kwakkelien. En bedaar het hij dus ik in het wetter. En is Isbrand Galema de man die nou ziet worden en tevens laatste sprong, mooitje giet. Maar de vrouw dan nog Marit van der Wal, want die moet nou natuurlijk wel haar gezicht chilleten. Het kan toch net zo wijzen dat jouw treien weer sprong een mooitje in Griepsjerk. Je moet ik weer beginnen. Ja. Je begint er net 5. Als Nederlands recordhoudster. Nee, en die 1571, nou ja, dat is echt voor haar net een sprong die ze elke dag samen even eruit rottelt. Ze is dit hier al verder best, dat wel. Ze ken ik vallen verder. Ik bedoel, als je als enige dame op deze ierbal over de 8 meter was binnen, dan zei dat wel wat. Absoluut. Maar dat is net iets wat je samen even op commando doet. Hè? Ik denk dat zij nou toch wel graag eerst weer eens een keer droeg naar de andere kant wel. Ja. Enorm verlengstuk om die pols in de juiste positie te krijgen. Dat is echt verloren. Daar aan de heren. Polstokken staan volle verder met de klos het water in. Leppers zweven naar die stok daar. Maar daar lijkt echt juist het risico. Want die fase, die zweeffase naar de stok daar, die maakt zo perfect werden. Want anders gaat de stok onmiddellijk uit koers. En is het een flop in plaats van een topsprong. Ja, nu staan er 2 Friese truien. Maar we beginnen bij
Marit van der Wal. Kent zij een gooi doen om die koppositie van Marijn Poijs, die fantastische 1521, dat mooie PR, om die in te hellen. De stok in er lang genoeg voor. Hij stiet ik 4 genoeg. En nou maar zien dat het gebeurt niet, Frederik. Prima insprong. Lekker een slipperke met de voeten. Ja. En gaat een eind uit koers. Nee, in deze sprong nog net. Nee, het zal ik in de buurt wijzen van, ja, een tredje een heel 4 meter. Dat doe je daar maar voor mooi om het treden plakje. Want dan Maar we zullen eerst even een IJsbrand. Want dat is de man die dit hier alle records verbreekt. En Ja. er komt weer een hele mooie sprong. Mooi, hè? In de top in het sprong. Ja, daar gaan we over de 20 meter. Ja, schitterend. Voor de meesten die het net helemaal mooi kregen. Een oproep van Isbrand Galema dat dit gewoon het FK is. Dat we het gewoon om de zilveren pol springen. Op de 12e steun in augustus. En dat hij dus met die zilveren pols op dat Heidenskip gaat. Of waar ik hem verder momenteel weet. Nou, Jongen. het is Wassa. Het in de brouwwacht dat er in september ik nog steeds aan vorm is natuurlijk. Want ja, Hij is op dit moment net te horen. verschrikkelijk. Wat een gemak. Ja, want dit is dik hoe de 20 meter. Waar komt Goed, de Isbrand 21 Galema meter. hierop uit? Vliegen hier voor het eerst überhaupt de 21 meter grens. 20 meter, 89. Ja. 2089, dit begint erop te liekje en wordt bouwt 10 man een klassement op. Want die pakt je dus weer 88 centimeter erbij. Ja, dit is... Hij steekt mij afstand op kop op dit stuit hier in Friesland. Dit is een absolute topafstand. Hij Goh. hebt als er van een andere planeet ook komt. Alles wat hij oorraakt, dat slaagt het momenteel in die stok. En hij giet een beetje briek. Dat is jammer, want als je er echt weer in de buurt komt van die 21 meter 53. En hij heeft met zijn klimslagen, hij houdt een heel iets stukje oer. Hè? Van mij maakt hij zo'n klimslagen dat er bovenin zit. En dan... Maar goed, er zullen eens een moment komen dat er wel de hand op die top lezen kennen. En dan stand ik nou een keer ruggiest en op een topaccommodatie. Ja, heerlijk. Isbrand. De trederronde van Riemerder Krol. Ja, gaat ik best, hè? Kreeg een sprong daar. Maar ik denk dat er net verder is als die Santje 18 van zijn eerste sprongen. Daarmee bloedt hij voorlopig gewoon op het tweede plak. Wilt van nog melden kennen dat Marit van der Wal 3 meter 58 hier. En Ja. dat is maar het 4e plakje. Oh, Dus die maakt echt nog onder bak in haar treden ronde. ja. Nou, ja. Toch leuke ontwikkelingen ook in die groep. Eerst Age Hulder. Ja, dit lijkt het aardig beter van Age Hulder. Sjurres. Ah, mooi, hè? Die lijn die leidt op 9 meter, dus dit is een hege 18. En Marijn En Poijs. Marijn Poijs nog een keer. Zo. Nog een keer. Jongen, die is in de vorm van haar leven, hè? Ja. Goh. Maar Hey. ze zit lekker in de wedstrijd. Uit Toch zag ik in mijn eigen dat Theo Schopma toch weer op de score staat. Hey. Dat is heel apart. Ja, en ik wil heel erg mooi dat vooropstelt, maar het skeert hem toch echt in de lies. Had er dan een spuit in zetten, een pijnstiller of... Even onder rek en west. 18 meter 74 voor 18 meter 74 voor Age Hulder. Mooi. Ja, dat is en van zijn klassement een hele lekkere. En hij docht in mei in de wedstrijd. Absoluut. ja, Marijn Poijs, als het niet is, springt wederom 15 meter 58. 58 voor Marijn. Dat hier dus echt een dik PR Ja. was. Ja, die is los. Die is Die helemaal had los. een topjongen. Wilst Age Hulder nou in dat topklasse met stip op 3 staat. Alleen nog, er zijn nog 2 oorlogsklassen verder als hem. Dus hij staat op de wip. Ja, dat in de 5e afstand denk ik, Frederik. Ja. 18 jaar zondag. Ja. De drompel om in de finale te komen is nou set toch Age Hulder. En we weten dat een Bart Helmholt er nog net in zit. Een Sietse Bokma net. En Theo Hopma ook net. En die komt er ook net bij. Nee. Nee. Ja, misschien wel zien beter, weet ik niet. Maar goed, hij zal
denk, alles wat ik nou nog mij pik is misschien mijn naam. Maar het had zijn weerslag. Hè? Ja. Als het net voluit kist. Nee, dat... Zeker op dit niveau, hè, in die senioren topklasse, dan moest helemaal 100 punten wezen. Was dat een topsprong komen, want ja, je doch ik net met mooi met Santje een hele meter, hè? Nee. Dan moest echt jochetje meters wat springen om finale te helling. Dat is net eerst bij de jongetjes met mij. Nee, dat is... nee, Die springen dik over daar. precies. Anneke Broersma. Ken die nog wat sneller? Nee. Anneke Broersma, je het net. Nee. Die blijft hangen op die Alven 69 en 2 wiersprongen. En blijft ermee op het zonde plak staan. Minne Smit dan. Van Weesum zet zijn polstok. En ja, Minne die weet ik. Bij de junioren topklasse, daar ben uiteindelijk... binnen de PRO aanwezig. 1844 Rutger Haastra, centimeter 18. Moest er maar 2 uit te springen. Krol, ja. En dan bij jou aan de beurt. Hij loopt op dit stuit, dacht ik, vierde. Ja. Bouwen Westert loopt treden bij 14,91. Dus daar met er eerst beginnen. Op naar die 15 meter. Maar hij won natuurlijk volle vierde, deze Minne Smit. En dat kende ik op deze toezakkemadatie. Maar de vraag is, komt het er even uit? Hoyt Jimmo Smit, die doet de coaching. En dan maar even een oude als er op naar die 15 meter gaat of zelfs beduidend verder. Dat zal de doelstelling wezen op dit stuit. De oren is goed. Nou, dit liep het beter. Ken er een bericht hoor. Nee, dat ken er net. En dat Nee. op eigen batten, dat zal toch wel even een tikje wezen voor Minne Ja. Smit. Want ja, je hier er natuurlijk graag juist even wat extra snel in te wollen. Maar ik denk net dat het op dit stuit genoeg is. We gaan weer naar Nart Bronsma. De 20 meter. Zit hij er rond te komen, Frederik? Dat is de vraag. Zo samen kennen, hè? Maar hij loopt voort dadelijk de pols oorzijde. En dus blijft Nart Bronsma met die 1971 op het tweede plak staan voorlopig. Ja. En die had natuurlijk ook wel een dreun gekregen hè, van Isbert Galema. Want dan is het net dat hij er licht toe heen giet. Maar gewoon mooi een dikke meter met 20, 89. Anje Bergsma. Sure. Anje Bergsma, die bloedt extiekje. 33 is haar heegste afstand. En dat is het 6e plak bij de vrouwen. Nee, we kroepen starig gewoon naar die finale staat. Dus er zal nog wat barrematten voor een aantal kandidaten. Als ze hun er nog tussen kunnen leppen willen. En dat levert soms nog topsprongen op. Maar dat betekent ook dat mensen bergje matten. Nou, Minne Smit had toch goede zaken dingen. Want hij komt nog tot 16,51 en dat is wel degelijk het tweede plak. Precies. En dus zit hij voorlopig bij de finalisten en kan alleen nog Auke Silstra, die het nou dadelijk kleerstiert, hem er nog uitlepen. Ja, dat jouwt ik met hier wel de klasse om van Minne Smit. Want het weer eigenlijk een sprong, was het ook zo. Dus dat is helemaal niet goed. Nee. Maar goed, hij die stokken nooit steen en dan ben je gauw naar een onderwijs. Auke Silstra, kan die over die 16,50 hebben? Nee, dat kan die net. Dan ben daar de finalisten bekend. Want de enige die daar nog in actie komt is Rutger Haastra. Die stiert al dik op kop met die 18,44. De tweede die naar de finale gaat is Riemer Krol, Santje 18. En Minne Smit is dus daar de nummer 3 met 16,51. Nog één sprong te goede van Rutger Haastra. Hij kan misschien nog wat bonusmetertjes sprokkelen. Maar voorlopig is hij wel als beste naar de finale. Ja, we zeggen naar Rutger Haastra die zijn polstok zet. Hij had al jouwer van de 6 wedstrijden won. We van de laatste 3 jaar achter elkaar. En zo dit als zijn vierde oorwinning op rij geworden. Dat is natuurlijk nog de vraag. Maar hij is goed bezig. En hier krijgen we eerst Marije Reitsma van Drielst. Ja, die staat op de wip. Ja. Die staat op het tweede Beste plakje. chef, Maar beste die, chef. wat kan ze hier dan wat bijspringen? Denk het wel. Ja,
Ik al gaat ze toch nog een behoorlijk aan uit koers. Het lijkt het me krek wat verder als die 13,64. Maar goed, zij weet ik dat. Na haar nog een Femke Rispers en een Marit van der Wal komen. Ja. En Sigrid Bokma. Maar die zit al boven haar. Ja, maar tred je zo'n 60, Ja, dacht ik. 3 centimeter verder. Maar wat doet Marije Reitsma nou? Zou me niks verbazen als hij haar toch krijgt verbeterd. En dan is die categorie joh toch echt mooi op weg. Absoluut, het is spannend. Jan Teer Nauta, hij weet het, 18,74 meter. Dat is de drempel van de finale. Daar moet je heen om bij de beste 5 te komen. Dan sta je op dit stuit treden in de senioren topklasse. Maar dat moet dan eerst wel even gebeuren. Nee, er kan ik een streep terug Jan Teer Nauta. Want hij komt net verder als die Santje 86 en dat is Joert bij lange na net genoeg voor een finale plak. Bart Hellemold had nog 1 kans. Ek die zit nog net in de finale. Nou, deze man is wel wist van de finale en kan die er nog wat bij hebben? Nee, wel weer een redelijke sprong. 18,44, Santje 50. Nou, dit is ook weer een dikke Santje. Voor de vorm, daar scheelt het net. Maar hij wil extra graag nog even een keer pieken. Nou, Ja. laat hem dat dan dadelijk maar in de finale doen. Precies. Ja, Bart Helmholt, daar ben ik top en uit naar Frederik, want Ja, die maat nou. die moet nou toch echt chillen dat het een stietje. En ik bedoel, En uit het verliezen weten we dat hij vaak op zijn best is als het echt mat. nou, we dus- zullen het zien. Dus dit is zijn moment. Het Ja. is voor hem of einde wedstrijd, of misschien wel iets heel moois. Daar geniet er over het algemeen van. Eerst zeggen we of Sigrid Bokma dat de plak herover kan, want Marije Reitsma is haar voorbij met 13,82. Sigrid Bokma die valt boeten de boot. Ja, de meesten die stiet nou te redden toch de Frederik. Nee, want die 13,84 van Marije Reitsma. Oh ja, sorry. Zijn bloedtreden is Ja, sterk, toch maar nog. Tredje zo'n is 60. Sorry. Maar goed, Ja, hartstikke leuk. Femke Rispers en Marit van der Wal, de nummers 1 en 12 van het klassement. En je hebt Bart. Eerst Nou, Bart Hellemold. Alles of niks van Bart Hellemold. En het wordt deze keer niks. Nee, het is natuurlijk echt maar een mens. Hij had Fjouwer hier eigenlijk net op het hoogste niveau in actie geweest. Begon dit seizoen fabelachtig goed met die 20,94 voort in Burgum. Leert een heel skoft in de Friese Leidenstrui. Staat nog altijd heel strak op het tweede plak in het klassement. Maar Zeker. Joert, hier in Weesum, moet hij toch de meerdere erkennen in een tal oren. Ja, Geen finale voor Bart Helmholt hier. Nou weet ik zeker dat hij op 4 september liever hier in de finale zit. dat is wat doors, maar toch. Het is het doors. Maar hij zei ik in de tweede klas meismatrijken springen. En in de eerste klas haast nog 2 finale sprongen vaak. En vaak gebeurt het daar. Precies. Maar ja, die mist hij nou ook. En ja, ze komt er nooit lekker in dat ritme. Het jouwt ook onjoen trouwens hoe goed er lept is in die oorgangsklas, hè? Ja, zeker. Want, laten we eerlijk wezen, die 2 man, Fijke Stellingwerf, Jochentje 54 en Bouke de Jong, bij 8,86, die staan nog heel makkelijk op dit stuit bij de beste 5. Ja, en die twee die ben correct uit de topklasse wijszakken. Ja, die Bij had het het net PD-moment. Die had het net Maar die leuk liet er gevonden. nou even zien dat ze wel degelijk in Precies. beeld binnen om weer om te promoveren. Ja, Femke Rispers bij de vrouwje. die ligt het relaxed, die met een mooie glimlach jouwt ze de pols houden. De aanwijzigingen, dat is ik wat verder. Ik bedoel, Saman doet dat ik vrijwillig. Minimaal tredje zo'n 60 met z'n helje. Ja, eigenlijk een beetje meer. Ja, moet ze ik makkelijk kennen, maar het moet er even niet komen. Femke Rispers. Ziet dit er beter uit? dit Ja, dit ziet er ziet er goed volle uit. beter uit. Sjörzon. Ja, ja. Oh, dit gaat richting die 15 meter denk ik. Hege 14 Savisa. Ja, Met stip op 2. Femke Rispers. De regerend Famkeskampioene die haar debuut maakt bij de vrouwje meldt haar aan het front. ja.
Want ja, zat we zijn altijd niet hoe het niet. Bij de senioren topklasse krijgen we Sietse Bokma. En die moet hem natuurlijk ik nog plaatsen voor de finale. We gaan nog maar één droegsprong in deze derde ronde. En die weer van Agen-Hulder. Ja, En de rest leidt er alle keer in. ja, bieden hun stikken. Op de oorafstand. Volle jontak krijg je juist te volle liggen het. 1874 is de drompel. Wat kan Sietse... Oeh, die Nee, loopt de nee, Moside. Die loopt de Moside. Ja, Wie misschien iets te te gretig. gretig. En, hè? Ja, zoals het precies goed, Frederik. Maar ja, wij hebben makkelijk praten, maar dat er even een slagje erin ligt en hij wacht tot hij Gito punt, dan kan hij hem misschien pakken. Hij wil zo graag. Ja. Hij begon natuurlijk prima een seizoen. 2 keer over de 20 meter. Eerste 2 dijtitels winnen voor hem. Ja, Maar daarna kwam Isbrand Galema en die is net weer voorbest. nee, En die kan nou ook al zeggen dat hij in de voorronde de vierste is. Hij is de enige die nog in actie komt. En dan binnen dus de 5 seniorenfinalisten ook bekend. 1 Isbrand Galema, hoe dan ook. 2 wordt het Nart Brandsma, 1971. 3 Fijke Stellingwerf, 1955. 4 Bouke de Jong, Ekkelgonsklooster, 1886. En als 5e naar de finale gaat Agen-Hulder met die 1874. De enige droegsprong ontnota in de derde ronde hier in de topklasse. ja, Femke Rispens, die leed haar zien, hè? Die sprong 15 meter treien en stiert mij stip op het tweede plak bij de vrouwen. Marit van der Wal stiert 4e. En Ja. is dus nog geen, het zou wat wezen trouwens, als 10-04 springt. Als er treien vrouwen met 15 meter naar de finale gaan, dan is dat echt een hele sterke wedstrijd. Hè? ja, en het was juist aan Marit dat hij dan net met dwaan is. Want dat hij even 15 meter springen wil, ja, ik zie ze even, maar dan zet je die super lange toppen net op. En dan is dat voor haar min of meer een trainingssprong. Heeg in de 14, nee, maar die wil gewoon lekker knallen. Die wil lekker 4 goede sprongmaatje. En dat moet dan resulteren in een, nou ja, een dikke notering. Als ze recht doorgaat, dan is 15 meter niks. Nee, precies. Dan is 16 meter misschien wel niks. Dus dat Marit van der Wal. Tweede en laatste sprong. En dit gaat mis voor Marit. En dan is het de tweede wedstrijd op Riegen. Dat Marit van der Wal geen finale leert. Ja, En dan krijgen we dus toch weer een verrassende winnaar. absoluut. Isbrand Galema. Wat kan hij in zijn tweede sprong? Het is een bonussprong. Het gaat wij makkelijk. Hij gaat nou wel wat uit koers. Komt op die lijnen in de buurt van een jongetje meter. Ja, weer een prima serie, hè? 1836, 2089. Nou, dit is echt een dikke 18 meter. Daar heb ik eerder net aan. Nee, En hij kent mij genoegen zien dat die mooie trui die het om zijn schouders hangen, die er zelf ontworpen had, dat hij alleen nog maar steviger om die sterke schouders hangt. Hij gaat hier als winnaar naar de finale. En mij daar beziek je om misschien toch nog een gooi te doen. Nee, nou, Bas Veldsezen, misschien wel een fris record. ja, daar hopen we toch op. En waarom ik net, ik bedoel, de man is in vorm. Nart Brandsma, de Friese recordhouder zelf, gaat als nummer 2 naar die finale. Dus wat dat betreft, ik heb een schitterende finale krijgen bij de senioren. Ik zit dus toch een beetje aan het spieken mist wat er in het Hollandse kamp gebeurt, Frederik. Ieder al wat nice, wat er heel veel je hebt of zoiets van nou, we doen in Friesland nog juist iets beter. Want zeg- Voorlopig, ik daar ben ze aan de finale staan. Voorlopig is daar de eerste aanstaan 19 meter 49, ik terug een Oegensklosser. Oh, En is het tweede plak daar met 1943 voor Jacco de Groot. Dus ik denk dat ze daar een beetje teleurgesteld zijn. Want daar winnen de verwachtingen natuurlijk bijzonder heeg ja, op de schans waar het Nederlandse koorliept is. Maar goed, daar komt nog een finale ronde en daarin zit natuurlijk Jacco de Groot. Dus wij zullen dat volgen blijven. ja, maar zij volgen jullie natuurlijk ik, hè, Horseman. Absoluut. Dus zij zeggen ik weet dat is dat je een liedje in het 20 meter springt. Dat naar Brandsma in de buurt komt van de 20 meter. Dus dat is toch wel heel aardig dat de beide kampen elkaar in de gaten houden. Dit hier geen twakamp, dus die NFM in het Heidenskip. 12 in september wordt ik beren interessant. 12 september. Ja, Ja. om te zien hoe dat Dat is de generale voor de NK die een week later is. Dat precies, ja, dat wordt ik krijgt een hele extra lading dit hier. precies.
Nou, ik had 4 voor jou van Jochen en dan zit de wedstrijd er dus al op. Gaan we nog even lekker de finale in. En in de finale... Wilst Isbrand nog even een 18-22 noteert. Even voor het gemak. Precies. Ja, er zijn een protomeester die hier de vertekening hoort. Voor hem is de minste van de jong. En dan hebben we de eerste finalist in de topklasse. Met Age Hulder. Nou, die leert hem op nipperke in die finale, 1824. Ja, maar het is helemaal een goed gevoel, Jan. Dat er bij de beste 5 zit. En dit zit er technisch ik ben prachtig uit. Maar ja, de stok, die moet door de punt. En dat gaat net gebeuren. En dan ga je te wetten met 4 hebben. Maar de dreiging die er wel degelijk. En vind je het net natuurlijk, hè, ze richten hun nou op die eerste afstand. Ja, dat is 2089. Dat is voor iedereen een bloedtuin. Maar de meesten heb ik nog nooit gehad. Behalve naar het... Sjurres, Ja, daar gaat er weer. Arend Veenstra. Een beetje super. uit koers, maar hij is wat mij betreft wel de verrassing hè, bij de jongens. Of een van de verrassingen, want hij debuteert met een dik persoonlijk record, 1591. Maar het Joert toch erkennen dat er 2 jongens 4 boven hem nog staan op dit stuit. Wisse Broekstra en Wietse Steensma. En hier zien we Hilde van der Wij uit Sint-Jacob. Ja, die insprong misleid het. Maar ik denk dat Hilde haar jongen kan net mee kapot gaan. Een mooi tredde plekje sowieso. En natuurlijk richt zij haar ik op die tredje 88. De vierste afstand ter op dit stuiten. De kloppen afstand van Inger Haastra. Daar moeten we dus doorheen. Om deze Joert de dagtitel te winnen. Wilst Arend Veenstra toch weer dik over die 15 meter komt. Ja? 15 meter 56. Die had dus echt een topjongen. Ja. En die kan met een heerlijke gevoel alvast naar de volgende wedstrijd al leven. In de wetenschap dat er dit hier nog even in de wachtkamer zit. Want Wisse Broekstra en Wietse Steensma staan daar nog een behoorlijk eindje voor. Maar dat jouwt niks. Hij is nog jong. Hij had alle tijd om daarheen te groeien. Wat kan Bouke de Jong. Bouke de Jong van Paraguay? Wat kan Bouke de Jong? Sjurres, kinderen. nou. Sjurres. Hij geeft toch wat les, toch nog wat in koer, maar hij maakt er weer een spektakelstukje van. Je. Het is een acrobaat. Hij klimt geweldig. En verwendt in al het publiek met een mooie spannende sprong. Ja, wij gaan makkelijk praten, Frederik, maar dat is eerst al vrij gauw dat die stok van Sinkan Besjoen naar links te gaan zoeken. En dan moest misschien iets eerder de beslissing nemen. Ik moet wat naar rust loeken. Ja, dat zit ik. Wij gaan makkelijk praten. Want hij ziet het wel heeg. Hè? Ja, dat is zijn kwaliteit. Ja, hij klimt als een tiger. Hij vleent omheeg. Ja, lekker bezig, jongen. Er verkeert niks zo'n mooie liepje van deze Bouke de Jong van Paraguay. Ja, wat zal de traditie jongens in Holland gaan? Springt hij een nieuw persoonlijk record in Weensum en wordt hij verbiljept. Ja, dat is niks van Wisse Broekstra. Wat is het antwoord van Wisse Broekstra? Kan hij voortdurend zijn onvoldoende op het bandje? Nou, net helemaal. Het is net een rare sprong. Maar hij komt te kwad voor die winnende afstand. En had dus nog 1 finale sprong. Om dat prachtige nieuwe PR van Wietse Steensma die 1842 om te vallen. Ja. Ja, die zit er nou zelf op een bad met een big smile. En dat snappen wij wel. Hanneke Westert bij de vrouwen. Nee, die komt lang net uit. Hier heb ik een rare hapering in de oren. De gong weer er helemaal uit. Ja, en dan wil de stok net over de punt heen. En dus zit Inger Haastra daar voorlopig nog stevig op het eerste plak bij die Famkes. Maar die trekt je in 88 in de voorronde. Ja, nou die zal dat zelf ook nog verbeteren willen. Die zal op naar de 4 willen. Het is mooi wijze dat slagen dan. Maakt het zeker even een gevoelige tik richting de concurrentie. Nou, nog een oorlogsklasse in de finale. Fijke Stellingwerf. Ek een man die een protte 3 gesprongen had. En let eerlijk wezen, een jongetje 54 weer een prima sprong voor hem. Zit er misschien nog meer in? Ja, en toen zijn wij al dit Koolboys finale worden. Maar hij werd er gewoon treden mooi in de wedstrijd. Dat Ja, keurig hè? is heel netjes. Nou, dat gaat nou net verder. Dat is heel duidelijk. Maar hij klapt het wel weer onder de door. Ja.
voor de kandidaten van de topklasse. Want uiteindelijk willen al deze jongens het liefst inwezen op het FK in die top 8 zitten. Hij had erin zitten, maar even een stapje waarom in het tweede blok. Maar zo Samar, mijn peersokkersprong, waarom wijzen kennen je? Ja, en is dit net zo dat de beste 8 senioren nooit wel mooi aan het NK? Juist, Dus dat is natuurlijk heel dat is de belangrijk. orenbonus. Ja, dat is... Dus die zeker. eerste 8 ben wel degelijk uiteindelijk van groot belang. Ja. Wietse Steensma, de man van de Jouwer, die 4 boppen hemzelf uitsteegjoert. Het scoresrecord hier in wezen verbeteren naar 1842. Fantastisch PR. En hij had nog 2 bonussprongen. Daar gaat Wietse. wij mooi. Nog een keer. Klinkt ik makkelijk, hè? Zeker. Had ik net van niks al een protte wedstrijd in de eerste klas op zijn namen dat we toen nog zonder wisten. En wisten we in al die orenwedstrijden verder. Maar je hoort net. Nee. Nee, wat dat betreft ligt er hem even een boertje, hoor. Inger Haanstra, de leerster bij de Famkes. Ja, daar komt ze weer om. Nou wel uit koers. Nou, ze kan wat flippen letten, want voorlopig is ze nog onbedriegen de nummer 1. En ze had ook nog een finale sprong te goeden. Ja, daar verhoort het dus. Helemaal niks op dit moment. Inge Boet gewoon onderleiding met tredje 88. En dan gaan we verder bij de finale bij de dames topklasse. En dan mooi dan dus als eerste Marije Rijtsma van Drielst. En daar richten we u op de 1571 van Maureen Poys. Maar eerst even naar het brons, man. Zeker. Want die staat klaar voor zijn eerste finale sprong. Noteerde een keurige Njontje Jen Zandig. Prima afstand. Alleen nog ja, hij kan volle verder. Ja, maar hij had dit hier nog in 20 meter sprongen in de wedstrijd. Dus Maar de dreiging groeit per wedstrijd. Dus het zou me niks verbazen als dat er een keer uitkomt. absoluut. Misschien al wel. Naar het bronsman. Ja, Nou, mooi. dit Ja. ziet er volle beter uit. Surres, dit gaat naar de 21 meter. Ja, ja. De nieuwe leider is een feit. Ja, Nart Bronsma, als ik het goed zie, krijgt voorbij het baltje. Lid zien dat het er nog net verleerd is. Dit is een prima sprongje. Hij zet Isbrand weer onder het werk. Want ik denk dat het gelijk is. Dus hoor hij in 20 meter liggen het wel. Nou, het komt in de Het buurt. komt in de buurt. En dan slaat er dus gewoon de 20 meter door, hè. Ja. Maar goed. 21 Ja. meter Nilsson voor 21-0 van Nart Bronsma. De nieuwe leider hier in Weensum. Met een zijn beste sprong van het seizoen wat Nota. Ja, en voor hem natuurlijk jammer, maar dat is een detail. Dat er net van het klassement mooi telt. Ja. Hè, want maar goed, hij zet Isbrand weer aan het werk. En dat is voor de wedstrijd toch ik heel aardig. Want die moet even toch, hè, dit wordt een speeltje van 5 op een rij. Hè. 4 kampioenschappen achter elkaar. Ja, Maar hij krijgt hem in ieder geval net cadeau. Maar goed, de kampioenschappen die je winnen, die je net cadeau krijgt, dat binnen het allermooiste. Dus hij zal nou zijn gezicht zelf in de mutten. En Minne Smit, hier bij de junioren. ja, kan maar strijden de finale in. Sure, daar. Sure. Nou had er wat meer tijd om te klimmen, maar het is net genoeg om bij die man te komen die het onderleiding in, hè? Nee, dan moeten we eens nou richten op de 1844 van Rutger Haastra. En dat is op dit moment voor Minne Smit te 4 voet. Marije Rijtsma. Tredje in 82 in de voorronde en dit ziet er in eerste instantie beter uit. Alleen nog, die pols gaat toch uit koers. Ja, dat is En Konde. dat kost het meters. Ze is prima in vorm. Hè. Ze wint de wedstrijd Oude Wazitiel. Is jonger in de finale. Elke sprong heeft een bepaalde dreiging. Mooi lepperke, mooi lepster. Nou, wat wordt het antwoord van Isbrand Galema? Want hij had nou voor het eerst serieuze concurrentie. Er weer nog net 1 oren lepper dit seizoen die 21 meter lepper koer. Dus hij hier eigenlijk alle wedstrijden in de boezen. Maar nou maakt er zelf. En dat springt toch oors. Absoluut. Oren druk. Nou mat je oren 21. En tot nota mocht het al een keer en lukt het al een keer. Wat kan Isbrand Galema in de eerste finale sprong?
Ik heb direct een antwoord. Het ziet er wel weg goed uit, ja. Het ziet er al weg goed uit, ja. Maar het is te min. Prima sprong. Dikke 9 meter. Maar justjes te min tijd om het topje te halen. Hij had nog 1 sprong te goede. Ja, schitterende wedstrijd. Daar markeert niks om. Isbrand. Dan vregen ze krijgt van, let het maar de strijd om de zilveren pols wijzen. Stiest er nog steeds achter die opmerking? Ik ben nog steeds achter. Ja, nee, dat is Ja. prachtig. Ondanks dat naar het inmiddels voorbij is, stiet er nog steeds achter die opmerking dat het hier hoort. De wedstrijd wijzen moeten om de zilveren pols. Nou ja, dan moet er straks het antwoord Jan. Dus, Riemer Dirk Krol, kan die nog rattelen? Nee, net om de staan bij de junioren voorlopig net te mezen. Hij bleef tweede met die zandje en 8 van de voorronde en gaat nu te wetter. En dat brengt dus daarna voort bij de vrouwje. Derde nummer 2 is Femke Rispes. Die sluit het krijgt de voorronde aan met een keurige 15.03. En had die misschien nog wat meer in de bouten. Voor de haardprijs had zij misschien ook wel een PR nodig. ja. Maar de 15.03 is zeker hoopvol uit. En het gaat nou ook weer makkelijk. Het gaat 4, maar het gaat te rap. En dus bloedt Maureen op dit moment onder leiding. Maar viel ze wel, denk ik, de hitte adem van deze Femke Rispes in haar nek. Hè? Maar goed, Maureen heeft direct nog even zin aan die rint helemaal in topje doen. Zo van, we beginnen er even voor, op naar de 16 meter. En terecht, hè? Die had 12 eerste afstand, hè? Ja, absoluut. 2 keer over de 15 meter. Ja, netjes. Die had een topwedstrijd. De beste van haar hele carrière ontnota. En op de middelste patten zal ik wel mijn lekker gevoel kleersteen Rutger Haanstra. Hij zocht zijn concurrenten in de finale beide haar net verbeteren. En mijzelf nog 2 keer beziekje om zijn eigen leidende afstand van 18,44 te verbeteren. En dat kan hij in potentie. Ja, was je PR van jochentje in 28, kende dat zeker. Klinkt het voor hem ook een vrij makkelijke wedstrijd. Hè? Ik bedoel, ik heb het concurrenten net aanwezig. Het begint met 18,44. Dan is het drukker ik met hier wat ouw. En dan moest vooral die concentreren op diezelf en probeer die elke sprong weer verder te springen dan de vorige. De eerste finale sprong van Rutger Haanstra. Mooie rappe klimslagen. Maar ik werd toch de pols justjes te dichtbij. Precies. Kim wel wat verder. Waarom is net wat weg? Want ja, als je zo snel klimmen, dan heb je er alle belang bij dat die pols starig goed gaat. Ja. En hij kan die top uitklimmen. Bij de juiste snelheid. Nou goed. Hij had nog een sprong te goede. En dat betekent dat wij in deze eerste finale ronde nog 1 sprong te goede hadden. Die van Maureen Poys, de dame die hier joert 2 keer over de 15 meter lepte mij als persoonlijk record 15,71. En die telt het klassement en dat is een klapper. Surs. Ja, weg goed, Ziet hè? er weg goed uit. Kestjen dat ze traind is, dat ze sterk is, dat er reactie is. Ja, er keert helemaal niks aan. Dan zou het helemaal goed voor Erik. Een welkome aanvulling in de eerste klasse. Nadat ze eigenlijk 4 hier net meer op de baten stieren. En nou heel sterk waarom komt. Ja, absoluut. En dat misschien Joen wel bekroning giet. Mooi, haar eerste dagtitel dit seizoen. Dat zou mooi wezen. Het moet alleen nog, maar het begint er wel op de liedje. Nou 14,92, keer 15 meter. Maar wel bij een kreeze sprong. Wil ze nog melden kennen dat Isbrand Galema gewoon 1963 nog even del zetten. Dat losse Polske. En dat weer was ik de tweede afstand van de jongen geweest. Ja, nee, je keert weer helemaal niks aan op zich. Alleen nog, ja, er moet nog wel wat bij. Die 21 zo'n Van Aert, die stiet is een huis. En dat is natuurlijk een afstand wat je normaal sprutsen kampioen maar jaren te worden, zullen we maar zeggen. Maar goed, er zijn gekkere dingen gebeurd in Vierlebland. Zeker Erik Weesem. Age Hulder van Burgum.
we het zijn, wat zal hij beleid wezen, dat hij er bij stiet. In die finale. En ik nou mooi in die stokje, mooi heeg. En die komt ik heel vier. Schöne prachtige sprong. Heel 8 jouw rezante steen. En ik denk dat dit zijn beste prestatie van de Joen is. Op de linie van 9 meter. Agen zit heel heeg, maar het die polstak aanzienlijk dichterbij dan bijvoorbeeld Nart. Dan zeker een... Hij is een stuk lichter, hè? Hij is een stuk lichter, het wat minder power. En dan moet je dat alleen maar beklimmen. Maar een hele mooie slatsprong. Ja. En ik van Agen kan bestellen dat er waarom is. Wie is in grote doel, hè? Hij had ik 2 jaar net leerd. Dus ik wil eigenlijk beziek je dit hier weer waarom te komen in de topklasse. Nou, bij het eerste beste promotie daar slagen dat voort. Precies. Als nummer 8, maar die jaar er direct bij. Ja. Dus hij zei, ja, mijn doelstelling had ik al heel. Ik zei, nou, dan is het tijd van nieuwe doelstellingen. Ja. En dit weer een keurige sprong. Nou, voor de statistici onder u even een tussenstandje uit Holland. Daar is de eerste afstand al wat verbeteren. 1998 is nou de beste afstand van Erwin Timmerarens. Deze man, Arend Veenstra, die ken ik mij een heel goed gevonden hoes. 1556 wie al heel 4 voor hem, maar zijn PR is onscherper tot 1591. Hij debuteert in de eerste klasse, voert mij een podiumplak bij de jongens. Hij werd keurig te redden. Nou, dan moeten we toch op dit moment concluderen dat we hier in Friesland beduidend beter bezig zijn dan uw Hollandse kameraden. Ja. Wat is hier nog maar Helder van der Wij? Oeh. Zijn er 3 uit? Zeker weten. Een beetje een alles of niks poging, maar dan kan ik een keer helemaal goed vallen het kwartje. En dit ligt er lang op bij Hilde, maar uiteindelijk bedaart het beter. En dan gaan we nou weer naar de volgende topklasser. En dat topklasser, hij komt uit de overgangsklasse. Bouke de Jong van Pargeer dus. Krijgt ik weer een mooie sprong. 8,86 dus als beste prestatie deze Joen. We moeten eerlijk wezen, die 21-0 zoon, dat giet Bouke net wel. Maar wellicht op naar een IPR, op naar een spectaculaire sprong. Dat zou mooi wezen. Nee, deze keer niet. Misschien is het wel even aardig om te vergelijken hoe de andere leeftijdsgenoten in Holland doen. Ja. Want daar rennen ik een paar klasbakken om. Ik neem even junior Reinier Overbeek. Ja. Leert ik al gewoon jongetje 86 jaar. Ja. Dat is toch wat oors als 18,44. En de oren junior Lucas van Eyck stiert ik al op 18,96. En dat ben beide afstanden roem verder dan wat de jongens hier zien letten. Ja, de junioren hè? Ah, dat ben junior, ja. sorry. Bij de jongens, nou, daar is Roy Velers, 18,90. Hallo. Dus dat is echt een absolute kandidaat op het NK. Ja, bliksemkaders. Maar de categorieën famkes en vrouwen die doen het wat rustiger gewoon. Oké. Wisse Broekstra dan. Sila eerste poging om... Nou, ja, komt er nog een onval? Nee, je hoort net meer. Nee. En Hij zal een dubbel gevoel hebben, want hij leert wel verder als ooit. Een PR, alleenig, tot zijn stomme verbazing. Hij won alle wedstrijden nog altijd. Wordt er daarmee te worden? Ja, nee. Soms kan je er even net bij, dat zal hij nou ik. Hè. Maar hij zal ik bij hemzelf denken, gelukkig is het jullie geen FK. Nee. Dan doet dat wel heel zeer. Als je eerste PR springen helemaal blij binnen, in de leiderstrui en dan denk je, nou dit is kat in het bakkie. En dan komt die gekke Witse Steensma. En die gaat er doorheen. Bij de Famkes. Hanneke Westert, die moet haar nou richten op die trekje 88 van Inger Haastra. Hanneke Westert. Ze probeert het, maar ik denk dat het hem... Nee, het gaat hem bij lange nooit net worden, die afstand. En dus weten we al van Inger dat hij haar tweede titel dit seizoen alweer pakt. Zet nog een sprong. Ze kennen er een mooie afstand van Moitje. Maar treien van de zomerwedstrijd winnen, dan ben je goed bezig. Bij de senioren dan. Die Dekselse Vijke Stellingwerf van Koudem. 54 in de overgangsklasse. Voor hem geldt hetzelfde. Hij zal geen 21-0 zomaar springen. Maar een 20 meter, dat zou er misschien wel eens in zitten kennen. Maar dat komt er nou net uit. De man ben misschien ik wurg. Daar kan ik me iets bij voorstellen. Een beetje warrig in de voeten.
De lange dag geweest. Ja, het is een pittige competitie, hè? En een pittige competitie. 2 wedstrijden in de week, dat... Ja. Maar het een prima wedstrijd sprongen. En dus gaan Nart Brouwersma en IJsbrand Galema, die 2 man, gaan het definitief uitvechten. Wietje Joet, dijkampioen wordt. 21-0 samen. Daarmee het Nart Brouwersma op dit moment de beste papieren. Eerst zeggen wij naar Wietse Steensma van Jouweren. Prachtig PR. 18-42 bij de jongens. En er komt nou niks meer bij. Maar het is een afstand dat er heel wies mee wezen kan. Nou, hij is in hier een geduchte concurrent voor de Frieske jongenstitel. Zeker weten. De beste seizoenprestatie van dit hier. Deze Wietse Steensma. Dus hij liet hem Joet echt sjen. Hij helemaal sjen liet hem natuurlijk. Met al die overwinningen bij de jongens. Maar toen we Wisse Broekstra nog bij de tweede klas ontwerpen. En die hebben er dan wel vaak justjes verder. Dus dan zijn we wel even van ja, wacht wat dat Wisse waarom komt. Nou, de eerste beste wedstrijd in Griep Sjerk. Toen Wisse Dirk. Maar Joet biedt Wietse op een fantastische sportieve manier van hem aan. En wint de wedstrijd. Maar een schitterend PR van 18-42. Ja, en deze dame weet ik al dat ze hier de dijtitel wint. Inger Haastra. Maar kent er nog wat bij die winnende afstand van 1388. Ziet er goed uit, maar ik zei iets uitkoers. Ja, het hoeft ik niet meer natuurlijk. Maar weer een prachtige overwinning. Zij verstevigt ook haar lerende positie. En zij is nou in hier toch wel een grote favorietje voor die Famkestitel dit hier. Ja, dat doet ze zeker. Ja, dat zit ik voor natuurlijk. Ik denk dat ik volgend jaar nog bij de Famkes heb. We moeten eens even op de geboortetegeltje, maar dat lijkt het mij van wol. Nart Brouwersma, wat zal het hebben? Een fantastisch gevoel, jongen. Hè. Dit hier net op de 20 meter die wedstrijd verbonden en dan in één keer der weer er. 21-0 samen. Op zijn accommodatie, zo je haast wel eens kennen. Vorig hier je dus de Frieske titel en het Frieske record, maar die prachtige 21 meter 68. En nou oer die magische 21 meter. 21-0 samen. Maar hij weet het. IJsbrand komt nog achter hem aan. Dus nog ietsje pietje erbij. Dat zou mooi wezen. Schutterweg wordt het. Laatste finale sprong van Nart Brouwersma. En waar zit hij heel heeg, hè? Nou, keurige sprong. Hij verbetert hem. Nou, krijgt net. Maar hij is helemaal weer om. En meldt hem in de top. Zouden we hem kennen. Ja, het de bek vol zon of net Nart. Dat kan gebeuren. Hij hier justjes te min tijd voor de uitsprong. Hij koos er duidelijk voor om die laatste klimslag te pakken van in een ultieme poging die 21-0 zo nog te treffen. Ja, en dan heb je justjes te min tijd en dan kom je toch nou ja, even met de moel iets aan. Maar goed, Bart het wel gekkere ding, of Bart is ik, Nart, excuus, het wel gekkere ding mooi maken. Bij de junioren, Minnes Smits. Kan die nog een gooi doen om een plakje te stijgen? Nee, dat wordt hem net. Revanceerde hem nog knap. Ja. Zette een Santje 38 del. Is in die opschoting tussen naar de tweede plak, daar bij de junioren. Terug die eerste finale sprong. Maar de titel, die kent er net meer helje. Dat gaat nog tussen Riemer Durkrol en de leider Rutger Haastra. Maar bij de vrouwen, daar naar die nieuwsgierige competitie, Stworkenwisseling. Daar staat Marije Reitsma klaar. 1382 voorlopig. Zij weet dat ze oer de 15 meter maat wil ze nog wat stegen. Nou, dat zou het zitten. Een nieuw persoonlijk record. Maar wat is onmogelijk, jongen? Want ik ga een protte dingen als jongen die het net gewoon binnen. Precies. Daar komt Marije Reitsma. Zo. Nou, nee, toch nog een afwijking. Nee, Rjochs. Ja, krijgt net. Maar dat ze erom komt, dat is duidelijk. Want de winst in Griep Sjerk en nou in elk geval treden, dat betekent dat zij echt mij doet in de top bij de vrouwen op dit stuit. Maar wat een finale van Nart Brouwersma. 21-0 zal natuurlijk, maar nou toch ik weer even 20-0 voor jou, hè? En dan toch, IJsbrand Galema. Hij zei, we gaan er nog een keer voor. En dat zien we dan ook zien. Hij heeft natuurlijk dit hier al 2 keer verder gehad dan 21-0 zo'n. Oude Noazie, 21-10. En die vorige wedstrijd hier op 29 juli in Weesem, 21 meter, 53.
de derde afstand ooit terug op Frieske Lepper. Je hebt IJsbrand Galema. Nou moet het dan gebeuren, Frederik. Nou, nee. Een keer krijgt net. Nee. En dan krijgen we toch een verrassende winnaar hier. Want het is de jongen dat Nart Brandsma, de Friese recordhouder, zijn eerste dijtitel hier pakt. Maar een keurige 21 meter sprong. En Riemer de Krol, kan die nog wat doen? Oeh. Jammer. Nee, die komt bij de vrouw van de Bartendel. Dus die sprong zal net opmetten worden. En dat betekent dat de juniorenkampioen hier echt bekend is. Rutger Haanstra, alleen nog, hij kent misschien nog verder dan die 1844. Ja, dat moet ik een beetje aan te zeggen. Wat voor geweld er in Holland gebeurt bij de junioren. Nou. Moet Rutger nog even een poepje roeken litten. Dat ken hij natuurlijk ik. Een jochentje in 28. Hartstikke idee, zijn persoonlijke record. Ja, dan vind ik het persoonlijk toch wel nieuwsgierig dat er in Holland op dit stuit, op die wonderbatten van Zegveld, nog geen 20 meter sprong is. Nee hè, bij de senioren. Nee. Ja, of nergens. Ik bedoel, ik net bij de junioren. Nee. Dit is weer al een 20 en een 21 en nog een dikke 20. Ja. Dus Nee, ik zal natuurlijk de verwachtingen hoog gespannen geweest zijn. Of die binnen dat West. En dan, kan een wedstrijd eens een keer wat afvallen. Hè? Dat... ja. Femke Rispers dan, die giet natuurlijk haar richten op die afstand van Maureen Boys. 1571. weer een aardige insprong, maar te vlot. Dus daar is natuurlijk het droomdebuut helemaal een feit van Maureen Boys. Ja. 2 keer verder als haar eerste afstand ooit. Dik naar PR 1571 staat nog al vast. En debuteren in de eerste klas met de dijtitel, nou dan ben je wel een kanjer. Absoluut. Ja, dan let je even uit er binnen. Ja, en minstens zo verrassend vind ik het toch dat Marit voor de tweede keer Gewoon geen finale hebben. een volledige off-day had. Want ja, trekje 28 als beste prestatie, dat kan ze hartstikke zonder pols springen. Of net, Frederik? Nou, wij haar oren. Ja, precies. Dus dan... Het is absoluut niks om zorgen over te maken, want ze gokt ik op die vierde sprong. Maar toch, het moet net al lang duren. Concentratie dus bij Rutger Haanstra. Ja, dijkampioen in Weesem is er al. Maar ken er nog wat centimeters bij? Nee. Of wel? Nee. Ken waarom zijn op een prima wedstrijd. Een hele solide oerwinning. Ken 1844 beschreeuwen voor zijn klassement. En is dus nog altijd de grote favoriet in die categorie junioren. En laten we net vergeten, hij is nog maar eerste Iers junior, hè? Ja, dat vind ik toch wel indrukwekkend inderdaad. Want hij wint nu zijn 5e wedstrijd van het seizoen van de Zalm. En we staan zoist, hij heeft vorig jaar nog maar de jongetjes actief, hè? Dus dan... Net de minste, hij was wel Nee. Fries kampioen. Precies, maar toch. Ja. Dus wat dat betreft is deze Rutger supergoed bezig en... Nou, dat brengt dus bij de allerlaatste sprong van de jong Jerry Weesem. En die verzinnen het alle omtinken. Maureen Boys. In 2016 zwaar blesseerd rekken, maar even net meer leppen. In 2020 dacht ze van, goh, lik het toch maar weer eens oppikken. Ze traint in het heidenskip. Ze begon in de tweede klasse. Promoveerde in 1 keer terug naar de eerste klasse. Debuteert hier met een dik persoonlijk record van 15 meter 71. En had nog een finale sprong te goeden. Zeg je meter? Dat Nou. is mooi, weet je. Ze kennen het wel. Sure. Sjurres on, daar komt ze weer aan. Wat had hij een geweldige jongen. Sjurres, weer in de buurt van het baltje. Ja. Weer een hele dikke 15 meter sprong. Haar 43e sprong ooit in een wedstrijd. Ja. Maureen Boys is terug aan het front. En zij zal hopelijk die vrouwelijkscompetitie voor Marit van der Wal echt weer wat aantrekkelijker meisje, spannender meisje. En zij liet zien dat zij wel degelijk kandidaat is voor mogelijk een vrouwelijkstitel. Absoluut. Nou, dan hebben we een enerverende jongen meemaken, Hendrik Murk. En dan hoe ik eigenlijk zeggen dat ik nou al uitzie naar de eerstvolgende wedstrijd in Wezen. Absoluut. Want dat zal wezen op 5 september. Ja. En dan heet het FK. Maar als we de voortekenen hier Leeuwenmeijen, dan mij weer wat verwacht je, hè? Ja, nee, het is duidelijk. De Leppers zijn er eigenlijk nog al klaar voor, zoals ze zeggen. Maar het is ook wel lekker dat je de wetenschap hebt dat ze nog een paar wedstrijden erbij krijgen. Dat er nog wat meer wedstrijdritme komt.
Want er ben natuurlijk ik nog wat, hè, als bij de senioren just nog wat, laten we zeggen, zorggevallen. Ja. Anne Galema, Tevens Hopma. Dat bent toch man die we er graag bij hebben. Niet momenteel nog net de vorm hebben die ze hem moeten. Nee, Bart Helmholt. die het voor de tweede keer de finale mist. Ja, dus er zijn echt nog wel wat dingen dat we zeggen van hé. Laten we die jongens nog wat tijd gunnen en dan komt het hopelijk goed. Maar inderdaad, dat we dit avond horen, qua zwaar, dan krijgen we nog een schitterend seizoen. Maar steeds 2 wedstrijden, hè, op Wazition en op Sneuntion. Dus nee, we gaan mooi terug van Erik wat mij betreft. Dit weer wedstrijd zo'n. Er binnen nog 4 reguliere wedstrijden. Dan hebben we 1 vrij weekend, omdat dan het Nederlands jeugdkampioenschap is. En dan volgt de climax in september. 5 september het FK. 12 september de NWM, de generale, zeg maar voor het NK. En dat NK is op 9 september in Burgum. Nou, ik zie uit mijn eenshoeken dat in Holland toch nog een 20 meter sprongdelset is voorlopig. Wouter van Midden, 2063. Die ben nog dwaande bij de finale. Oké. Wilst we hier echt zorgen dat de Leppers het spul oppikken. Het wordt al wat skiemeriger. De wedstrijd zit erop. Even voor de volslijnens de einduitslag bij de Famkes. De titel gaat naar Inger Haanstra, 1388. Hanneke Westert wordt tweede. Met 1303. En Hilde van der Wij, die wordt derde met 1303. Wat hadden de jongens doen? De jongens, daar zijn we even snel de Sjen. Ik pak hem er even bij. Der gaat de winst uiteindelijk naar Wietsesteens, maar bij die machtige 18 meter 42. Wisse Broekstra, hij wordt tweede, 18 meter 16. En nummer 3 is Arend Veenstra. Mooi dat prachtige PR van 1591. Bij de junioren, daar wordt Minne Smit hier van Weesem tweede, met Sontje 38. Want hij is in de finale voorbij. Riemer Drul, Dirk Krolgang, die sprong Sontje 18, wordt er uiteindelijk derde mee. Maar de titel die gaat op een ei naar Rutger Haanstra, de klassementsleider met 1844. En dan de Famkes moeten we nog, denk ik, hè? Vrouwen. De Frali, Maureen Boys, zij pakt dus die titel met een prachtig PR van 1571. Voor Femke Rispers, die het ik weer kreeg doet met 1503. En Marije Rijtsma, ze won nog in Griepsjerk, maar dit drieën ik weer prima bij met 13 meter 82. En dan de senioren. Ja, en dat weer toch wel verrassend, hè? Want daar mochten we 2 oergangsklassers in de finale begroetje. De titel uiteindelijk is de eerste voor Naart Bronsma. Hij wint in de finale met 21-0 en verslaat daarmee Isbrand Galema. Die wordt tweede met 20-89. Het derde plak is voor oergangsklasser Fijke Stellingwerf, 1955. Age Hulder verbetert hem in de finale naar 1890 wordt vierde. En Bouke de Jong van Pargeer sluit de riege van de finalisten. Hij wordt vierde met 1886. Maar oh. De spanning is weer om. Ja. We hadden eens een keer frisse gezichten op het heegste podium. En wat zal deze dame hier in het midden stralen. Want zij verbetert maar liefst 2 keer haar 4e afstand ooit. Wint bij haar debuut in de eerste klasse bij de vrouwen. Met een dik PR van 1571. En zullen verzorgen dat de strijd in de categorie vrouwen weer een stuk spannender wordt. Wij verlaten hem hier vanuit Weesum. En zorgen jou heel graag Orenwieken waarom. Orenwieken is de livestream in Griepsjerk. En dan binnen wij Jelveson weer present van jou. Van nou, tegen dank voor het zien en ontletter.